Goedemorgen, welkom bij de vaste commissie voor Binnenlandse Zaken. Op de agenda staat een rondetafelgesprek over de versterking weerbaarheid democratie. We hebben drie blokken. Dit is een initiatief van de leden Hermans, Paternotte, Heerma, Kuiken, Bikker, Dassen, Klaver en Ouwehand. Een hele verzameling initiatiefnemers. In het eerste blok zullen spreken mevrouw De Jonge, universitair docent en onderzoeker European Politics Society, Rijksuniversiteit Groningen. De heer Bonenkamp van Lid, promovendus empirische politicologie, democratische erosie en de verdediging van democratie aan de Radboud Universiteit Nijmegen. De heer Couperus, schrijver van de Atlas van Afgehaakt Nederland. En tot slot mevrouw Glasius, ze is hoogleraar internationale betrekkingen, Universiteit van Amsterdam. Namens de Kamer is een behoorlijke afvaardiging. Het is wel eens rustiger geweest op een rondetafelgesprek. Beginnend aan mijn linkerzijde de heer Dassen namens Volt, de heer Heerma namens de CDA, de heer Paternotte namens D66, de heer Baudet en de heer Van Houwelingen namens Forum voor Democratie, mevrouw Hermans namens de VVD, mevrouw Kuiken namens de PvdA, mevrouw Marijnissen namens de SP, mevrouw Bromet namens GroenLinks, de heer Efraim namens Groep Van Haga, mevrouw Bikker namens de ChristenUnie en tot slot mevrouw Den Haan namens Den Haan of Goud. Dan hebben ook nog afgemeld de heer Klaver en mevrouw Ouwehand. Volgens mij heb ik dan alles genoemd. Wat wel opvalt aan dit gesprek is, niet alle leden die hier nu aan tafel zijn, zijn ook daadwerkelijk lid van de commissie of plaatsvangend lid van de commissie. Ik ga ervan uit dat daar verder geen problemen voor zijn, want het tal van mensen die hier zitten zijn ook de initiatiefnemers en dat is gewoon volgens de procedurevergadering al vaker aan bod gekomen. Dus ik stel eigenlijk voor dat we direct doorgaan, want als dat wel zo is dan hoor ik dat, dat we gewoon doorgaan naar direct de eerste spreker. Mevrouw De Jonge, u heeft 5 minuten. Alle sprekers hebben 5 minuten. We gaan in 1 keer door, stap voor stap. Vervolgens is de mogelijkheid voor de Kamerleden om de vragen te stellen. Dat zal vanwege de grote opkomst zal het maar 1 vraag per persoon zijn. En echt alleen een vraag. Dus niet een inleiding, want anders kunnen we niet, kan niet iedereen aan bod komen. En dat zal in 2 zijn. Dus ergens bij mevrouw Kuiken denk ik dat ik de knip leg. En dan wordt het eerste blok vraag-antwoord. En vervolgens vanaf mevrouw Marijnissen, of tel ik niet goed. Nou ja, ergens daar komt de knip voor het tweede blok die de vraag en antwoord kunnen stellen. En ik denk als we dat gedaan hebben dat we alweer op 11 uur zitten en dat we naar het volgende blok gaan. Ik dus heb een punt van orde. De heer Baudet. Dank u wel. Bij de herziening van het reglement van orde waar ik bij betrokken was, hebben we nadrukkelijk de mogelijkheid opengelaten of ingesteld dat er niet bloksgewijs discussies zouden komen, maar 1-op-1. Dus dat ieder Kamerlid hier aanwezig direct een vraag kan stellen, antwoord kan krijgen, opnieuw een vraag kan stellen, zoals het ook in de Amerikaanse Senaat gaat, bij die Senate hearings. Dat levert veel directere uitwisseling op. Als je namelijk vragen clustert, dan kunnen sprekers, die pakken daar iets uit en die houden daar een eigen verhaal van. Het is helder. Dus ik zou graag willen pleiten om dat op die manier te doen vandaag. Dat kennen we vaker. Normaal gesproken ben ik ook een voorzitter die dat ook aanhangt, want dat zeker als je met 4, 5 leden bent, werkt dat veel beter vraag-antwoord. Ik zeg alleen gelet op de grote opkomst. En dat ik ook mevrouw Bikker en de heer Efraim en mevrouw Den Haan in deze ronde een kans wil geven om een vraag te stellen, stel ik deze procedure voor. Maar uiteindelijk is het aan de leden. Dus als uw verzoek steun heeft bij de andere leden, dus in tegenstelling tot wat ik net verzocht heb, dan hoor ik dat. Ik zie 9 knikt, dus dan gaan we het toch gewoon doen zoals ik het voorgesteld heb. Laten we gewoon even stemmen. Kijken wat de mensen stemmen. Ik zie iemand hier nee schudden. We gaan niet stemmen. We gaan gewoon even kijken wat de meerderheid vindt. Nee, mevrouw Kuiken wil er iets over zeggen. Maar ik wil ook alle leden verzoeken om nu niet een heel toneelstuk te gaan maken voordat we überhaupt gaan beginnen. Want het gaat allemaal van de tijd af. Maar mevrouw Kuiken kan er een reactie op geven. Voorzitter, u heeft helemaal gelijk dat u ook mij terecht wijst. Want er is maar 1 voorzitter in deze ruimte, dat bent u. Dus u gaat over de orde, u doet het voorstel. U bepaalt of we wel of niet gaan stemmen. Daar gaat niemand anders over. Overigens heb ik nog wel een ander punt van orde. Ik ga ervan uit dat er per fractie 1 vraag gesteld mag worden. Is dat correct?
Ja, dat is correct. Dat zo doen we dat ook bij andere parlementaire activiteiten. Dus er is één partij met twee leden, dus die kunnen de afweging maken wie de vraag kan stellen. Dan stel ik voor dat we nu toch echt gaan beginnen. Mevrouw De Jonge, aan u het woord. Dank u wel. Best wel spannend, een andere setting dan een collegezaal. Ik ben gevraagd om een bijdrage te leveren over het gesprek over de versterking weerbaarheid democratie. Een weerbare democratie is een democratie die in staat is om zichzelf te verdedigen door weerstand te bieden aan antidemocratische en antirechtsstatelijke dreigingen die van binnenuit komen. Maar de vraag is natuurlijk hoe een democratie zich kan beschermen tegen zelfvernietiging zonder daarbij zelf ondemocratisch te worden. Dit wordt ook wel de democratische paradox genoemd. Dat is geen nieuwe vraag, die speelt al heel lang. Maar door recente ontwikkelingen, zoals verharding van het maatschappelijke en het politieke debat, radicalisering en extremisme, is het thema van de weerbare democratie opnieuw onder de aandacht gekomen. Weerbare democratie is een heel omvangrijk begrip. Het gaat niet alleen over zelfverdedigingsmechanismen, maar het gaat in brede zinnen ook over hoe de democratie versterkt kan worden. Dus denk aan initiatieven zoals burgerberaden, die de kloof tussen politiek en burger weer moeten dichten. In mijn bijdrage richt ik me op mijn eigen wetenschappelijke expertise, dus ik blijf dicht bij mijn eigen expertise, en dat is de omgang met uiterst rechts. Dat is een overkoepelende term waaronder radicaal, dus democratisch, en extreem rechts, antidemocratische partijen, geschaard worden. In de praktijk is dat onderscheid aan het vervagen, dus daarom hanteer ik die term uiterst rechts. Typerend voor dit soort partijen en bewegingen is een voorkeur voor het eigene en een afkeer van het vreemde, waarbij het onderscheid gebaseerd wordt op ras, etniciteit, cultuur en of religie. En veel genoemde kenmerken van extreemrechts zijn dan ook antisemitisme, racisme, nativisme, xenofobie. Uit onderzoek blijkt dat radicaal en extreemrechts gedachtegoed in trek is, ook in Nederland, en met name onder jongeren. In mijn onderzoek focus ik me specifiek over de omgang met uiterst rechts. Dus de opmars van dit soort partijen en bewegingen vormen een uitdaging voor de gevestigde orde. En het confronteert traditionele politieke partijen, maar ook de media, met die hele heikele vraag hoeveel tolerantie zij dienen te tonen voor de vaak al te intolerante opvattingen van uiterst rechts. In de wetenschappelijke literatuur wordt doorgaans een onderscheid gemaakt tussen institutionele en politieke responsen. Dat loopt natuurlijk in elkaar over, maar er zijn ook belangrijke verschillen. Politieke responsen vallen in principe binnen de kaders van het democratische spel. Bijvoorbeeld dat een partij uit ideologische overwegingen niet samen gaat werken met een andere partij. En bij institutionele maatregelen hebben we het vaak over beperkingen van vrijheden die juist in democratieën beschermd zouden moeten worden. En een veelbesproken voorbeeld is daar natuurlijk het partijverbod. Maar ik focus me op de politieke responsen. Dus ik parkeer dat partijverbod even. Specifiek onderzoek ik de verschillende manieren waarop gevestigde politieke partijen en andere maatschappelijke spelers, zoals de media, kunnen omgaan met uiterst rechts. En vanuit een puur theoretisch perspectief zijn er ruwweg drie mogelijkheden. Demarcatie, confrontatie en accommodatie. Ten eerste, demarcatie, kunnen journalisten, maar ook gevestigde politieke partijen besluiten om uiterst rechtse bewegingen consequent buitenspel te zetten. Bijvoorbeeld door een schutkring rondom dit soort partijen te isoleren. Denk aan een cordon. Een tweede respons is confrontatie, kritisch, maar tegelijkertijd neutraal. Dus partijen als een gewone speler in het politieke bestel behandelen. En ze als onderdeel van het democratisch proces zien. En tot slot accommodatie, door hen een platform te bieden of zelfs standpunten en thema's zoals migratie en veiligheid te kopiëren of over te nemen. In mijn onderzoek heb ik vanuit dit theoretisch kader gekeken naar de Benelux-landen. Daaruit blijkt dat de manier waarop media en gevestigde politieke partijen omgaan met uiterst rechts enorm verschilt in deze regio's. In Luxemburg en Wallonië worden extreemrechtse partijen consequent buitenspel gezet, dus dat demarcatie. Strategie, terwijl in Nederland en in Vlaanderen politici en journalisten zich over het algemeen milder opstellen. En Wallonië, daar wil ik even bij stilstaan, is misschien wel de interessantste casus, want dat is eigenlijk een regio die een perfecte voedingsbodem heeft voor de opkomst van extreem rechts. Maar in Franstalig België is dat tot heden nog niet gebeurd. En dat heeft enerzijds te maken met het mediacordon wat daar heel strikt gehandhaafd wordt. Waar partijen en politici met zogenaamd vrijheidsberovende overtuigingen consequent niet aan bod komen. Anderzijds komt het ook voor uit de positionering van gevestigde politieke partijen die extreemrechtse stromingen consequent buitenspel zetten en isoleren.
Mevrouw de Jonge, dit is een vervelende bel. Ja. Dat is het begin van de dag, dus ja, ik stel toch voor om eventjes te schorsen totdat die bel voorbij is. Helemaal goed, dank u. En het zal niet afgaan van uw tijd. Dat zou oneerlijk zijn. Zo, de plenaire vergadering is ook geopend, maar wij gaan gewoon weer door. Ik hoop wel dat u zo'n beetje op het einde van uw betoog bent, want u zit wel bijna op de 5 minuten. Dank u wel. Ik ben bijna klaar. Dus ik had het over dat mediacordon, maar ook anderzijds over de positionering van gevestigde politieke partijen die extreemrechtse stromingen daar consequent isoleren, maar tegelijkertijd ook heel dicht bij hun eigen verhaal zijn gebleven. Door deze politieke maatregelen zie je dat uiterst rechts in Wallonië geen voet aan de grond krijgt. In Nederland hebben we daarentegen de afgelopen decennia een verschuiving gezien van zowel de houding in van traditionele politieke partijen als ook de media. Waarbij sprake is geweest van een overgang van demarcatie in de jaren 80 en 90 naar confrontatie en nu ook steeds meer accommodatie. Een van de gevolgen daarvan is de normalisering van extreemrechts gedachtegoed. Nou, nu kom ik dan tenslotte bij de lessen, of wat moeten we hiermee? Ten eerste, geen regio in Europa is immuun voor de opkomst van radicaal en extreem rechts. Maar tegelijkertijd is die opkomst, normalisering van extreem rechts gedachtegoed, ook niet iets wat vanzelfsprekend is, wat zomaar gebeurt. Gevestigde politieke partijen en media spelen een centrale rol in die omgang. En voor hen is het heel belangrijk om discussies te blijven voeren over de grenzen van de democratische tolerantie en deze ook vervolgens te expliciteren. Zonder deze grenzen wordt het voor uiterst rechtse bewegingen veel gemakkelijker om die steeds weer te verschuiven, met als gevolg die normalisering. Democratie is niet vanzelfsprekend. Het is iets wat actief onderhouden moet worden. En dan citeer ik collega Bastiaan Rijpkema, de kunst is dus om dat systeemonderhoud te verrichten in tijden waar het niet urgent lijkt. Anders lijkt die discussie gekaapt te worden door specifieke politieke partijen. Dus de discussie over de grenzen van de democratie moet zich richten op principes. En ik hoop dat ik aan die discussie een bijdrage heb kunnen leveren. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw de Jonge, universitair docent van de Rijksuniversiteit Groningen. Ik geef direct het woord aan de heer Bonenkamp van Lid. Aan u het woord. Geachte voorzitter, geachte commissieleden, bedankt voor de uitnodiging om bij te dragen aan dit gesprek over de weerbaarheid van de democratie. Ik ben Joep Bonenkamp van Lid, promovendus aan de Radboud Universiteit Nijmegen. En mijn promotieonderzoek gaat vooral over de verdediging van de democratie, specifiek de verdediging tegen bedreigingen van binnenaf. Dat wil zeggen, geïnitieerd door en geleid door democratisch verkozen partijleiders en regeringsleiders, die, als ze eenmaal aan de macht gekomen zijn, antidemocratische acties doorvoeren. In aanvulling op het stuk dat ik heb opgestuurd zijn er 3 punten die ik wil benadrukken. En daarna zal ik kort toelichten hoe we vooruit kunnen. Allereerst, de democratie is meer dan alleen verkiezingen. Als we alleen focussen op verkiezingen, dan verliezen we uit het oog dat democratie ook gaat over participatie, deliberatie, bescherming van minderheden, vrijheid om de overheid te bekritiseren, limieten aan de macht en de rechtsstaat. Ik wil benadrukken dat de democratie meer is dan dat, omdat wetenschappelijk onderzoek laat zien dat veel aanvallen van de democratie juist in die extra elementen beginnen. Zonder deze aanvullende aspecten kunnen verkiezingen een lege huls worden, maar vooral zonder deze aanvullende aspecten kunnen we het begin van democratische recessie, de achteruitgang van democratie, over het hoofd zien, zodat we wellicht te laat ingrijpen. Ten tweede, zeker in het begin vindt democratische recessie plaats op een manier die legaal is en grondwettelijk is, en die eigenlijk goed te begrijpen en te legitimeren valt. In mijn stuk noemde ik het al de ogenschijnlijk geldige redenen. Eigenlijk alle onderzoeken laten zien dat antidemocratische leiders proberen uit te leggen waarom hun antidemocratische actie een noodzakelijk kwaad of zelfs een groot goed is. Deze antidemocratische voorstellen worden volgens de regels van het spel geïntroduceerd. En deze eerste kleine stappen van democratische recessie zijn daarom vaak moeilijk te identificeren, omdat ze verborgen zijn of omdat ze een onbedoelde negatieve uitwerking op de democratie hebben. Maar elke keer dat een poging slaagt, wordt het een stukje makkelijker om de volgende stap te zetten.
We moeten dus alert zijn op die kleine, verborgen stappen. Ten derde, en misschien wat positiever. Er lijkt, volgens de huidige maatstaven, nog geen aanleiding te zijn dat Nederland op dit moment een democratische recessie ervaart. Nederland heeft altijd hoog gescoord op de internationale ranglijsten, de wetenschappelijke maatstaven van democratie, en doet dat nog steeds. Op de wereldranglijsten staat Nederland ergens in de top 15, afhankelijk van welke ranglijst we raadplegen. Dus, wat leren we hiervan? Onze hoge score op de democratie betekent niet dat er niets aan de hand is. Onderzoek laat zien dat de democratische recessie plaatsvindt in allerlei landen, waarvan we dachten dat de democratie veilig en geconsolideerd was. Geen land is immuun. Onderzoek laat ook zien dat de persvrijheid in Nederland onder druk staat. Dat de academische vrijheid afneemt, dat het demonstratierecht onder druk staat en dat Nederland zakt op de kinderrechtenranglijst. Andere sprekers zullen vandaag wijzen op afnemend vertrouwen, toenemende polarisatie, radicalisering, misinformatie. En dit kunnen de eerste kleine, verborgen stappen van democratische recessie zijn. Onze hoge score op de ranglijst betekent wel dat we voldoende tijd hebben om de weerbaarheid van onze democratie daarover na te denken en te zorgen dat er voldoende aandacht voor blijft, zodat de democratie weerbaar en inderdaad democratisch blijft. Afsluitend, wat kunnen we doen? De allereerste verdediging van de democratie vindt plaats binnen de ministeries, binnen het parlement, binnen de rechtspraak en binnen commissies als deze. Het is van belang dat mensen die in deze organisaties werken eigenlijk bij elk beleidsvoorstel nadenken wat de mogelijke consequenties voor de democratie zouden kunnen zijn. Dat wil zeggen, een weerbare democratie vereist dat democratie een expliciet punt van overweging is op elk moment. We hebben geleerd van andere landen dat als we dat niet doen, dan kunnen de kleine, verborgen, bedoelde of onbedoelde bijzaken de democratie schaden. En dat kunnen de eerste stappen richting de democratische recessie zijn. Dank u wel en ik kijk uit naar uw vragen. Dank u wel, meneer Bonenkamp van Lid, promovendus aan de Radboud Universiteit Nijmegen. Geef ik nu het woord aan de heer Couperus, schrijver Atlas van Afgehaakt Nederland. Ja, dank u wel. Hartelijk dank voor de eervolle uitnodiging voor deze bijeenkomst. Graag licht ik kort mijn position paper of gespreksessay toe. Zoals u hebt kunnen lezen, vat ik de weerbare democratie breed op. Een weerbare democratie is een democratie waarin het vrije debat floreert, zonder canceling en doodsbedreigingen. Een strijdbare democratie verdedigt het open samenlevingsmodel van de westerse democratie en is intolerant tegen bewegingen en partijen die de liberale democratie willen ondermijnen of vernietigen. Dat is de les van de totalitaire 20e eeuw. Een weerbare democratie staat pal voor de bescherming van politieke vrijheid, vrije media, wetenschap, democratische politieke partijen en onpartijdige rechtspraak. Een weerbare democratie wordt gedragen door een overheid die permanent aan zelfcorrectie doet en waarin burgers niet gekrenkt worden in technocratische juridische systemen, maar waarin de menselijke waardigheid van een ieder wordt gerespecteerd. Een weerbare democratie steunt op een sociaal contract dat gericht is op bestrijding van perverse kansenongelijkheid en op bestaanszekerheid en volwaardig burgerschap voor alle ingezetenen. In een weerbare democratie voelen praktisch opgeleide of perifere regio's zich niet minder vertegenwoordigd en gerespecteerd dan theoretisch opgeleide in de grote steden. Kortom, er komt voor een robuuste, vitale democratie veel meer kijken dan ons alleen te fixeren op anti-overheidsextremisme, hoe zorgwekkend en alarmerend de meest extreme uitingen daarvan ook zijn. In deze tijd van scherpe polarisatie en toenemende maatschappelijke spanningen, zoals ik die samen met Josse de Voogd heb beschreven in onze Atlas van Afgehaakt Nederland, neemt het zeer nauw hoe je met het thema weerbare democratie omgaat. Men moet oppassen voor het beeld van een idealistisch voorgestelde gevestigde orde die belaagd zou worden door barbaren van buiten. De commissie Marcouch, die ook het thema weerbare democratie onder zijn hoede heeft, argumenteert hier realistischer. Ook het optreden van de overheid en de politiek zelf verzwakt op dit moment de weerbare democratie. Die produceren politiek wantrouwen. Dat maakt deze thematiek complexer. We hebben te maken met een hele of halve systeemcrisis van ons openbaar bestuur. Een representatieprobleem en een prestatieprobleem. En er is vooral sprake van een opleidingskloof. Juist degenen die meer aangewezen zijn op de politiek en daarvan in kwetsbare positie het meest afhankelijk zijn, lijken het meest het geloof in de politiek verloren te hebben.
afgaande op zeer lage opkomsten bij verkiezingen en aantoonbaar minder politiek vertrouwen. In zo'n gepolariseerd klimaat moet men glashelder zijn. Dat gold helaas niet voor het AIVD-rapport over anti-institutioneel extremisme in Nederland. Dat was te ongericht. Door geen voorbeelden te noemen scheerde het veel te veel mensen over één kam. Het rapport werd te veel vanuit één bubbel beschreven. En daarmee heeft het rapport is te veel een actor zelf in de polarisatie geworden, in plaats dat het terecht op de gevaarlijke tendens in onze samenleving heeft gewezen. Op dezelfde manier moeten we heel voorzichtig en wijs omspringen met een eventueel partijverbod. Wat helemaal niet goed is, is dat dit debat in sterk partijpolitiek vaarwater is terechtgekomen. Partijen die elkaar over en weer willen verbieden, daarmee zijn we niet ver meer af van de politieke vijandschap zoals we die nu in Amerika beleven. Waarbij partijen elkaar over en weer willen verbieden. Die kant moeten we in Nederland helemaal niet op willen. Ik ben op dit moment helemaal niet voor een partijverbod van welke partij dan ook in Nederland. Maar zou in theorie wel de mogelijkheid van een partijverbod willen hebben, zoals in Duitsland, ter zelfbescherming van de democratie. Toegegeven, intuïtief voelt het helemaal niet goed, een partijverbod. Partijen verbieden doen juist dictaturen of autocratische regimes. Maar stel je de casus voor van de oprichting van een sharia-partij in Nederland. Dat was de casus die centraal stond in dit boekje, Wat te doen met antidemocratische partijen, dat ik samen met Bastiaan Rijpkema en Paul Griteur samenstelde, alweer 10 jaar geleden, gebaseerd op de beroemde oratie over dit vraagstuk van de staatsrechtsgeleerde George van den Berg. Zou je zo'n partij, een sharia-partij, zijn gang laten gaan in Nederland en in theorie de democratie laten afschaffen? Deze vraag moet je stellen voor alle denkbare antidemocratische partijen. Wat te doen met een totalitaire klimaatpartij die de democratie af wil schaffen vanwege de klimaatapocalyps? Wat te doen met een antifa-partij of een extreemrechtse, autoritaire, racistische partij? Of wat als China of Rusland façadepartijen in Nederland zouden oprichten? Wat zouden we in dat soort gevallen doen? Hoe robuust is ons systeem? Een partijverbod als dreiging in noodgevallen achter de hand hebben is in deze wereld op drift geen overbodige luxe, vrees ik. Laatste zin. De westerse democratieën worden op dit moment uitgedaagd en bedreigd door meer en minder succesvolle autocratieën zoals China. Alleen al om die reden moeten we er alles aan doen om onze democratieën weerbaarder en attractiever te maken en er alles aan doen om het vertrouwen van onze burgers in de democratie te versterken. Dank u wel. Dank u wel. Exact 5 minuten. De heer Couperus, schrijver Atlas van Afgehaakt Nederland. Dan gaan we nu door naar mevrouw Glaasjes, hoogleraar internationale betrekking aan de Universiteit van Amsterdam. Aan u het woord. Hartelijk bedankt voor de uitnodiging. Een weerbare democratische rechtsstaat, en ik heb het liever over rechtsstaat dan alleen maar democratie, bestaat bij de gratie van weerbare burgers die verantwoording eisen van de overheid en van andere machtige actoren en die dat doen volgens rechtsstatelijke en democratische spelregels en zich daarbij beschermd weten tegen bedreiging en intimidatie, maar ook tegen schending van hun rechten. De erkenning die er nu is, ook bij u als politici, dat de democratische rechtsstaat geen rustig bezit is, lijkt me eigenlijk positief. In zo'n goed functionerende democratische rechtsstaat wordt verantwoording afgelegd door de uitvoerende macht aan burgers en hun vertegenwoordigers, zonder geheimhouding of desinformatie. En daar heeft het denk ik in de laatste jaren ook wel eens aan ontbroken. Vanuit mijn achtergrond als expert internationale betrekkingen zal ik het alleen hebben over 2 kwesties die raken aan internationale betrekkingen, maar wel betrekking hebben op de weerbaarheid van de democratie. De eerste daarvan is transnationale repressie. Situaties waarin de democratie, in dit geval de Nederlandse democratie, onvoldoende in staat of bereid is om burgers en inwoners te beschermen tegen bedreigingen vanuit de overheid van het land van herkomst. En individuele sanctieregimes. Situaties waarin in EU- of VN-kader, in reactie op een vermeende bedreiging van de democratie, rechtsstatelijke principes worden geschonden. Bij transnationale repressie gaat het in elk geval, daar hebben we feitelijke informatie over burgers en inwoners van Nederland, van Eritrese, Iraanse, Oeigoerse en Turkse afkomst. Het treft waarschijnlijk ook bepaalde Egyptenaren, Chinezen, Russen en mogelijk andere burgers en inwoners
die repressie ervaren vanuit het land van herkomst met een autoritaire regering. Aard en omvang van het probleem zijn per groep heel verschillend en lopen uiteen van laster, digitale bedreiging en spionage, bedreiging van familieleden in het land van herkomst, tot poging tot uitlevering, fysieke intimidatie en zelfs moord. Uit onderzoek blijkt dat de mate van kwetsbaarheid van mensen met een migratieachtergrond voor bedreiging en vervolging in belangrijke mate afhankelijk is van hun juridische status, vluchtelingenstatus, burgerschap, maar ook de mate waarin ze binnen de Nederlandse samenleving netwerken hebben die hun op praktische, emotionele, politieke wijze kunnen ondersteunen. Het gaat hier slechts om een kleine groep, maar een democratie die haar eigen inwoners niet of onvoldoende kan of wil beschermen tegen autoritaire repressie, is geen weerbare democratie. Er is veel meer bewustzijn van dit probleem van transnationale repressie bij u, politici, bij de journalistiek, bij de AIVD, dan een aantal jaren geleden. Dat is een groot goed. En er zijn ook bepaalde praktische maatregelen genomen. Eritrese en Oeigoerse tolken worden gescreend door de IND. Eritreërs hoeven niet meer langs de eigen ambassade om papieren te halen. Maar het meest urgent nu is bewustwording en training van die overheidsdiensten die het meest direct in aanmerking komen met diegenen die kwetsbaar zijn voor transnationale repressie. En dat zijn de gewone politie en de IND. Bij de politie is met een gedeeltelijke uitzondering voor Turkse Nederlanders nog nauwelijks bekendheid met het fenomeen. En tegelijkertijd zijn diegenen die kwetsbaar zijn vanuit hun achtergrond bang en wantrouwig jegens de politie. Training, speciale aanspreekpunten, contacten met civil society organisaties kunnen daarbij drempelverlagend werken bij het inschakelen van de politie in geval van bedreigingen. De IND is vanuit haar mandaat geïnteresseerd in eventuele mensenrechten schendingen in het land van herkomst, maar niet altijd bekend met het doorgaan van bedreigingen als vluchtelingen eenmaal hier zijn. Ten slotte wil ik opmerken dat het EU-beleid op dit terrein te eenzijdig is gefocust op eventuele buitenlandse bemoeienis in verkiezingsprocessen, cyberaanvallen door Rusland en China. Dat is allemaal niet denkbeeldig, maar tegelijkertijd hebben we al bestaande informatie over soms elektronische, soms fysieke bedreigingen tegenover individuen die in Nederland wonen en leven. Ik zal heel kort nog iets zeggen over individuele sanctieregimes. Ik realiseer me dat dat meer een kwestie voor de Commissie Buitenlandse Zaken is, maar het raakt ook aan de weerbare democratie. We hebben het hier over sancties tegen individuen, waarbij activa worden bevroren, reisverboden gelden, sancties tegen Al-Qaeda en IS, maar inmiddels tegen duizenden individuen uit 22 landen, meest recent ook de Russische oligarchen. En het probleem daarbij is dat de informatie altijd voortkomt uit zogenaamde intelligence. Het is geen hard bewijs en er bestaat ook geen rechtsmiddel tegen. Dus mensen die op deze lijsten terechtkomen, soms op informatie van diezelfde autoritaire staten waar ik het eerder over had, hebben geen enkele manier om te weten hoe ze daar terecht zijn gekomen, wat de verdenkingen tegen hen zijn en hoe ze er eventueel weer afkomen. Dat is ook een probleem van rechtsstatelijkheid. De manier waarop een weerbare democratische rechtsstaat reageert op vermeende bedreigingen moet ook rechtsstatelijk zijn. Dus ik vind het in principe een goed middel tegen mensenrechten schenders, wapenhandelaars, terroristen. Maar er moeten wel rechtsmiddelen tegen bestaan. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Glaasjes, hoogleraar internationale betrekkingen aan de Universiteit van Amsterdam. Dan zijn we nu halverwege het eerste blok. Dus dat betekent dat we precies de helft van dit blok nog over hebben voor vragen van de leden aan u. Zoals gezegd, het is één vraag per fractie. En ik verzoek een ieder om eerst aan degene aan wie u de vraag wilt stellen te benoemen en vervolgens de vraag te stellen. Zodat we in ieder geval één ronde doen. En als het allemaal snel gaat, dan kunnen we gewoon nog een tweede ronde doen. Wat volgens mij een ieder wel graag zou willen. We beginnen met de heer Dassen namens Volt. Dank voorzitter, dank aan alle sprekers. Ontzettend fijn dat u hier bent. Ik heb een vraag aan de heer Couperus. U schrijft in uw stuk dat er een harde waterscheiding, markering nodig is tussen ontevreden Nederland en ondemocratisch Nederland. En u gaat daar net ook al een beetje op in, maar mijn vraag is van
Hoe ga je ervoor zorgen dat die harde waterscheiding op de juiste manier gemaakt wordt? Ook wat mevrouw de Jonge zei over het expliciteren van bepaalde principes. Dank u wel. Uw vraag aan de heer Couperus. De heer Heerma namens CDA. Ja, mijn vraag is ook aan de heer Couperus. Volgens mij indringend schetst wat enerzijds eigenlijk de onwenselijkheid van een partijverbod is, maar anderzijds de noodzaak. Maar om die discussie ook te voeren in den brede tegen de bedreiging van welke hoek die ook zou komen in de toekomst. Dat is ook consequent met zijn voorwoord voor het boek wat hij net zelf ook aanhaalt. Maar in zijn position paper gaat hij breder in wat hij noemt handreikingen. En hij sluit af met, als het gaat over de weerbare democratie, dat het ook nodig is om de democratie opnieuw uit te vinden, eigenlijk van onderop, en pleit daarbij voor het instellen van burgerberaden en buurtcommissies. En zou hij hier wat nader willen uitweiden hoe hij de democratie weerbaarder wil maken en versterken, juist door dit, zoals hij zelf zegt, de democratie opnieuw uitvinden. Dank u wel, meneer Heerma. Verzoek aan ieder, volgens mij kan het nog puntiger en samenvattender om de vraag te stellen, maar ik geef aan de heer Paternotte de uitdaging om dat te laten zien. De heer Paternotte. Ja, dank u wel, voorzitter. Dank aan alle vier de wetenschappers. Want het is heel fijn dat jullie hier werk in de vrije wetenschap doen. En ook, wetenschappers hebben steeds meer te maken met bedreigingen en intimidaties. En ongetwijfeld ook onder jullie ervaringen daarmee. Mijn vraag is voor mevrouw De Jonge. Omdat het een heel interessante analyse is over wat je moet doen als je niet wilt dat extreemrechtse partijen een norm kunnen gaan stellen. Mijn vraag is wat in uw onderzoek naar voren komt over wat er dan gebeurt als extreemrechtse partijen een rol gaan spelen in het bestuur. In gemeenten, provincies of op nationaal niveau. Dank u wel, meneer Paternotte, voor de vraag aan mevrouw De Jonge. De heer Baudet, of geeft u liever het woord aan de heer Van Ouwelingen? Nee, ik zal het woord doen, dank u wel. Ik heb ook een vraag aan mevrouw De Jonge. En dat gaat mij over het gebruik van de termen radicaal en extreem. U zegt, ja, vat het samen onder één noemer, namelijk uitersten. Je zou kunnen zeggen radicaal links of radicaal rechts of radicaal, het radicale midden misschien. Maar ik denk dat er toch een heel fundamenteel, en u zei, als ik het goed begrijp, dat het in elkaar overloopt. Dus van radicaal ga je vanzelf naar extreem toe, min of meer. En daarom moeten we het als geheel vatten. Maar volgens mij is er echt een heel fundamenteel en heel belangrijk en heel helder onderscheid tussen radicaal en extreem. Van welke aard dan ook. Hè? Rechts, links, ik weet niet eens wat die termen nog betekenen sinds corona. Zijn wij rechts, zijn wij links? Ik weet het eerlijk gezegd echt niet. Maar ik denk wel dat je kunt zeggen dat er allerlei bewegingen, ook intellectuelen, zijn radicaal. Die willen naar de wortel, die willen naar de kern. Maar dank u wel, is dat niet dat onderscheid niet de essentie en juist wel heel makkelijk? Dat verschilt, terwijl in uw paper wekt u de indruk, Vlaams Belang, dat soort dingen. Dat zijn volgens mij radicale bewegingen en geen extreme. En daar is volgens mij ook geen democratisch probleem mee. Volgens mij is uw vraag helder, radicaal versus extreem. Mevrouw De Jonge knikt, dus ze kan ermee uit te voeren. Mevrouw Hermans namens de VVD-fractie. Ja, dank u wel en dank voor uw bijdrage. Ik heb een vraag aan de heer Bonenkamp van Lid. In uw position paper schrijft u dat de weerbare democratie beschermd kan worden als je bepaalde acties maar vroegtijdig of op tijd onderkent en voorkomt. Maar nu zie je eigenlijk ook meer en meer dingen gebeuren in een grijs gebied. En ik vroeg me af hoe u daarnaar kijkt en wat je daar ook tegen zou kunnen doen. Dank u wel, mevrouw Hermans. En tot slot voor deze eerste blok, mevrouw Kuiken namens de PvdA-fractie. Veel dank. Genoeg vragen te stellen. Laat ik dan maar even een hele simpele vraag stellen als eerste aan mevrouw De Jonge. Bent u meer voor het Walloonse model of voor het Nederlandse model? Kijk, dat is een lekker helder, korte, puntige vraag. Dank u wel, mevrouw Kuiken. Dan geef ik als eerste, we gaan gewoon het rijtje af. We beginnen bij de heer Couperus. U heeft vragen van de heren Dassen en Heerma. Ja, ik begin met een makkelijkere vraag van de heer Heerma. Die andere is namelijk heel ingewikkeld. Ze zijn allebei heel ingewikkeld eigenlijk. Ik ben ambivalent over burgerraden, over al die democratische vernieuwingen zogenaamd. Omdat die eigenlijk voorbij gaan aan de representatieve democratie zoals we die nu hebben. Ik zie een mode in lokaal Nederland, bestuurlijk Nederland, om over de gemeenteraden heen en over de provinciale staten heen en over de politieke partijen heen burgerparticipatie-experimenten, mode aan te gaan. Zonder dat we echt geprobeerd hebben om die representatieve democratie te versterken en nieuw elan te geven. Dat is mijn probleem. Dus ik zeg overal, de gemeenteraadsleden worden eigenlijk voorbijgelopen. Zowel door topambtenaren als door bestuurders in gemeentes. Dat is geen goede ontwikkeling.
Dus ik geloof dat we dezelfde ambivalentie hierover delen. Tegelijkertijd ben ik wel tamelijk pessimistisch geworden over de staat van politieke partijen in Nederland. Als je echt inzoomt op hoe sterk die zijn, hoeveel leden die hebben, hoeveel burgers die geëngageerd krijgen, dat loopt af naarmate de babyboom ouder wordt. Hoeveel jongeren worden nog lid van politieke partijen? Als dat zich niet herstelt, als dat partijpolitieke stelsel dat we nu hebben zich niet versterkt, dan moeten we de democratie opnieuw uitvinden op alle mogelijke manieren. Waarbij we vanuit de atlas van Afgehaakt Nederland beredeneert rekening moeten houden dat niet alleen de hoogopgeleide participatie-elite mee kan doen, maar dat elke burger zich vertegenwoordigd voelt in die nieuwe uitgevonden democratie. Dat zou mijn antwoord op uw vraag zijn. Dezelfde ambivalentie over de hele mode van de burgerparticipatie. Die is tegelijkertijd misschien heel hard nodig, maar ik zou eerst nog een representatieve democratie wederopleving willen nastreven. De vraag van de heer Dassen is ingewikkeld. Waar zit precies de grens tussen legitieme kritiek op overheidsfalen, op het niet leveren van onze democratie van de juiste rechtvaardigheid voor heel veel burgers? En waar slaat dat over in antidemocratische houdingen en antisysteemposities? Dat is op een bepaalde manier, en daarom vind ik dat AIVD-rapport ook te insecuur, niet precies genoeg, het is een soort continuum van overheidskritiek. En in dat rapport van de AIVD wordt zelfs gesproken over verzet tegen energieprijzen en tegen de verdeling van woningen. Alsof dat extreem zou zijn. Dat staat er letterlijk in. Dus dat is een continuum van overheidskritiek, van legitieme kritiek op overheidsfalen. Dat hoort bij een democratie. En du moment dat ergens gaat dat over in antidemocratische houdingen en posities. En daar kan ik niet het antwoord op formuleren nu. Daar hebben we veiligheidsdiensten voor nodig. Daar hebben we journalistiek voor nodig. Daar hebben we vrij publiek debat voor nodig. Het heeft veel te maken met geweld, met belediging, opruiing, haatzaaien. In die sfeer. Als je in die sfeer terechtkomt, dan wordt anti-overheidskritiek wordt antidemocratisch en daarmee problematisch, ook in termen van onze grondwet. Maar dat continuum, ik denk dat we in die termen moeten leren denken. Dank, meneer Couperus. Dan gaan we naar de heer Bonenkamp van Lid voor de vraag van mevrouw Hermans. Dank u wel voor de vraag over het grijze gebied. Wanneer wordt iets nou antidemocratisch? Wanneer is het nou nog een legitiem beleid om uit te voeren? En dit is exact het probleem waar de huidige wetenschap heel veel moeite mee heeft om het op te lossen. We noemen dit de ambiguïteit tussen wanneer iets democratisch en autocratisch is. En ik kan hier een voorbeeld van geven. In een aantal landen in Europa waar democratische recessie plaats heeft gevonden, is er de rector van de universiteit politiek benoemd. In principe is daar niet heel veel meer mis mee. Dat gebeurt op heel veel verschillende plekken. Het is een belangrijke functie. Maar wat nou als achter deze politieke benoeming niet zozeer een goede reden schuil gaat omdat de vorige rector corrupt was, maar omdat ze invloed willen uitoefenen op het onderzoek wat gedaan wordt op de universiteit. Dit zijn precies de dingen die de hele kleine stapjes, de eerste stapjes naar autocratisering in kunnen zetten. Betekent niet dat op het moment dat zoiets gebeurt, dat het direct antidemocratisch is, want er kunnen geldige redenen voor zijn. Maar dit is wel exact het moment waarop u en ik, wetenschappers, journalisten, het maatschappelijk middenveld, heel bewust en alert moeten zijn en zeggen van, hebben we wel nagedacht over de potentiële antidemocratische effecten hiervan? En als we daarover hebben nagedacht en er staan een geldige reden tegenover, dan is het vervolgens aan u als politici om die politieke afweging te maken. Willen we dit wel, wetende dat er potentiële antidemocratische consequenties zijn, of willen we dat niet? Ik kan u helpen om uit te leggen wat de potentiële antidemocratische acties zijn. Er zijn andere experts die u kunnen helpen om uit te leggen wat de voordelen van zo'n actie zijn. Maar daar moet u uiteindelijk de keuze in maken. Dank u wel, de heer Bonenkamp van Lid. En tot slot het woord aan mevrouw De Jonge op de vragen van de heren Paternotte, Baudet en mevrouw Kuiken. Dank u wel. Ik begin met de vraag van de heer Paternotte over wat er gebeurt als extreemrechts aan de macht komt. En het klopt inderdaad dat het dan veel moeilijker is om te isoleren. Op het moment dat extreemrechtse partijen in machtsposities terechtkomen, dan wordt dat natuurlijk veel moeilijker. Tegelijkertijd zien we dat zodra extreemrechts aan de macht komt, dat een normalisering van extreemrechts gedachtegoed dan in een stroomversnelling terechtkomt. Omdat het dan een soort een podium gegeven wordt aan dit gedachtegoed. En juist dan is het heel belangrijk om opnieuw die grenzen hard te maken, te expliciteren en te stellen.
en niet te kopiëren. Dus uit onderzoek blijkt dat het vooral voor centrumrechtse partijen een sleutelrol weggelegd is, omdat we vaak zien dat dan standpunten uit politieke overwegingen overgenomen worden, gekopieerd worden, waardoor juist nog meer legitimiteit gegeven wordt. Dus dan is het juist belangrijk om die grenzen opnieuw te expliciteren. Dan ga ik over naar de vraag van de heer Baudet. Een mooie vraag over terminologie, die ik graag toelicht. Dus het verschil tussen radicaal en extreem rechts. Inderdaad, ligt het zo dat bij radicaal rechts hebben we het over... Ja. Nee, de vraag gaat verder, mevrouw de Jonge. Ja. Dus de vraag van over definiëring is dat uiterst rechts is die overkoepelende term waar radicaal en extreem rechts onder valt. En bij radicaal rechts hebben we het over partijen en ideeën die sociaal ongelijkheid als natuurlijk en misschien wel wenselijk zien en niet liberaal-democratisch zijn. Dus staan op gespannen voet met de normen en waarden van de liberale democratie. Wil zeggen dat het altijd evenveel recht aan pluralisme en bescherming van minderheden geeft, maar niet per se antidemocratisch. Extreemrechts daarentegen inderdaad antidemocratisch. Ik blijf bij rechts, omdat dat mijn vakgebied is. In de praktijk zien we de afgelopen tijd dat die grens vroeger heel duidelijk was, maar nu dus steeds aan het vervagen is. Omdat er, dat heet dan frontstage en backstage politics bedreven wordt. Dus naar buiten heen in het partijprogramma bijvoorbeeld over radicaal rechts hebben, maar dan door uitspraken van specifieke leiders van partijen in op dat grijze gebied richting extreem rechts bewegen. Waardoor, en dat blijkt dus ook uit onderzoek, dat die grenzen aan het vervagen zijn. En sommige wetenschappers dus ook zeggen, dat onderscheid is artificieel en daarom uiterst rechts hanteren. Dan tot slot de vraag van mevrouw Kuiken. Een hele mooie vraag, maar dat is een normatieve vraag. En ik ben natuurlijk politicoloog en ik zit hier als wetenschapper. En mijn rol is het om die verschillende modellen aan u voor te leggen. En aan u de keuze wat beter is of wenselijk is. Dank u wel. Ja, daar moet u het mee doen, mevrouw Kuik. We gaan naar het tweede blok. Mevrouw Marijnissen namens de SP-fractie. Ja, dankjewel. Vooral ook aan alle deelnemers en hun inbreng. Ik heb een vraag voor de heer Cuperus. Ik hoorde hem zeggen, en dat deel ik met hem, dat het zeer ongemakkelijk is in een democratie om te praten over het verbieden van partijen. Tegelijkertijd zit denk ik niemand te wachten op wat u noemde een totalitaire klimaatpartij of een totalitaire sharia-partij of links- of rechtsextremisme. Wat zijn ideeën die hij met ons zou willen delen om ervoor te zorgen dat de heersende politiek dus niet alleen de belangen en de ideeën behartigt van de theoretisch opgeleide, maar van heel Nederland, zodat we misschien kunnen voorkomen dat we daar komen? Dank u wel. Mevrouw Bromet namens GroenLinks. Ja, voorzitter, ik heb een vraag aan de heer Bonenkamp van Lid. Hij heeft het over democratische recessie en kleine verborgen stappen. En ik zou van hem graag willen weten welke rol sociale media daarin spelen. Dank u wel, mevrouw Bromet. De heer Evering namens de groep Van Haga. Ja, dank u, voorzitter, vanuit deze ongemakkelijke positie. Maar ik heb een vraag voor mevrouw De Jonge. Zij is gespecialiseerd in onderzoek naar uiterst extreem radicaal rechts, heb ik begrepen. Maar analoog redeneren, het moet dan ook uiterst extreem of radicaal links zijn. Want je kan duisternis niet definiëren zonder de factor licht erbij te betrekken. Zou zij ook een definitie kunnen geven van extreem radicaal uiterst links? Zo niet, zou ze mij misschien een collega kunnen aanbevelen van dezelfde of andere faculteit die specifiek onderzoek doet naar extreem links? Dank u wel, heldere vraag. Ondanks het ongemakkelijke gevoel ging dat volgens mij best goed. Mevrouw Becker namens de ChristenUnie. Bijna goed, Bikker. Dank u wel. Bikker zei ik. Of daar kwam het verkeerd aan. Ja, ik verstond uw fractie, mevrouw, maar dat geeft Bikker helemaal niks. Helemaal goed, voorzitter. Dank u wel. En dank aan de vier wetenschappers voor hun inbreng. Ook goed om te horen. Er zijn al verschillende vragen gesteld. Ik zou willen aanvullen ten aanzien van de buitenlandse actoren. En daarom mijn vraag aan mevrouw Glaasjes. Zij zegt van er ligt veel nadruk op de buitenlandse inmenging bij de essentiële processen als verkiezingen bijvoorbeeld. Maar, zegt ze, kijk nu ook naar de soms zelfs fysieke bedreigingen die individuen ondervinden vanuit een bredere groep autoritaire staten. En mijn vraag aan haar is, op welke manier zou ze daarin een betere bescherming verwachten? Wat zijn dan de dingen waar ik aan moet denken? Dank u wel, mevrouw Bikker. En tot slot het woord aan mevrouw Den Haan.
Dank u wel, voorzitter. En dank ook aan alle sprekers. Ik was getriggerd door het citaat van meneer Cuperes. De zogenaamde culture war speelt zich af vanuit de loopgraven van vijandige bubbels en media. Waardenstrijd wordt waarheidsstrijd. En het zou natuurlijk heel fijn zijn als we hier kunnen filosoferen over wat dat proces nou versterkt en triggert en wat wij daaraan kunnen doen. Maar ik wil eigenlijk van de heer Cuperes weten welke vorm van politiek leiderschap hebben wij op dit moment in dit tijdsgevricht nodig. Dank u wel, mevrouw Den Haan. Het is mooi verdeeld over alle vier de sprekers. Ik stel voor om weer gewoon van achter naar voren te beginnen. Dus dan beginnen we met mevrouw Glasius op de vraag van mevrouw Bikker. Ja, hartelijk bedankt voor uw vraag. Zoals ik al zei, is er volgens mij al meer bewustwording dan in het recente verleden over dit probleem van transnationale repressie. Het probleem is dat het vaak kwetsbare groepen betreft die niet per se Nederlandse autoriteiten vertrouwen, omdat ze niet zijn gesocialiseerd in het vertrouwen van autoriteiten überhaupt. Daarom is het heel belangrijk dat de politie probeert via NGO's, via tussenpersonen in de gemeenschappen dat vertrouwen te creëren en open te staan, contactpunten te hebben, zodat als er bedreigingen plaatsvinden, mensen die ook durven melden. Hetzelfde geldt voor de IND. Dat is vaak de eerste plek waar net aangekomenen terechtkomen. En het is voor ons heel normaal dat de IND vraagt naar papieren. En die papieren moeten dan worden aangevraagd bij de eigen ambassade of bij de ministeries van het land van herkomst. Maar dat is precies waar de bedreiging van uitgaat. Bij Eritreërs is al gezegd, daar vragen we niet meer naar, want we weten dat dat vaak tot misbruik en bedreigingen leidt. Ik denk dat ook in alle andere gevallen daar veel voorzichtiger mee moet worden omgegaan. Dus dat zijn twee heel concrete punten. Bewustwording bij de politie, bepaalde mechanismen en ook bij de IND. En zekere voorzichtigheid en wantrouwen met betrekking tot de rol van ambassades en consulaten. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Glasius. Geef ik het woord aan de heer Cuperes op de vragen van mevrouw Marijnis en mevrouw Den Haan. Ja, dank u wel. Ja, dank voor de boeiende vragen, die wel een beetje met elkaar te maken hebben, denk ik. Kijk, extremisme gedijt het beste in tijden van disruptie, transitie en onzekerheid, waar we nu in zitten. En je hebt eigenlijk een preventief en een repressief programma tegen extremisme nodig. Ook preventief. En de omgangsvormen in de politiek is een belangrijke factor, blijkt uit onderzoek, van vijanddenken in de samenleving. Hè? Vijanddenken in de politiek leidt tot vijanddenken in de samenleving. Dus ook jullie omgangsvormen spelen een rol. Hè? Hoe minder vijandig, hoe minder resonantie in vijandigheid in de samenleving. Zou ik toe willen oproepen hier. Ik vind de sfeer ook iets vijandiger dan ik eigenlijk verwacht had. Af en toe. Dat speelt een rol. Hè? En elkaars partijen gaan verbieden, daar gaan partijen niet over. Hè? Duitsland is dat verboden, is dat not done. Partijen uiten zich niet, dat gaat via het Bundesverfassungsgericht of via veiligheidsdiensten, die gaan daarover. Dat is een juridische discussie, geen partijpolitieke discussie. Jullie maken dat nu tot een partijpolitieke discussie. Of sommigen, of de media. Dat is een totaal verkeerd frame. Daar moeten we weer uit. We moeten veel abstraheren over deze vraagstukken nadenken zonder aanzien des persoons. Anders worden wij zelf een oorzaak van polarisatie en extremisme in onze samenleving. Dus daar zou ik voor willen waarschuwen. Want Lilian Marijnis heeft helemaal gelijk. Naarmate mensen meer sociale, economische en culturele zekerheid ervaren, en dat geldt voor de hele samenleving, hoe minder kans op extremisme. En ik vrees dat we de transities en de disrupties waar we nu in zitten, dat er gebrek aan politiek leiderschap is van ons allemaal. Van de wetenschap, van de media, van de politiek. Er is te weinig houvast, wordt er geboden aan de samenleving. Waar gaan we heen op lange termijn? Of is het alleen maar verandering, transitie en disruptie? De vraag, wat blijft er precies hetzelfde? Wat is de continuïteit van Nederland? Is een hele belangrijke. Er wordt zelden over nagedacht. Dat is heel belangrijk om ervoor te zorgen dat mensen een gevoel hebben dat die transities ook voor hun, van hun zijn. Dus daar gaat. Sociale media is een ander antwoord op mevrouw Den Haan. Mevrouw Bergkamp heeft geprobeerd om Twitter te beïnvloeden. Dat is heel ingewikkeld. Maar sociale media en de anonimiteit daarop is een van de factoren van polarisatie en vijanddenken. En ik denk dat we niet ontkomen om daar ook iets aan te doen in termen van weerbare democratie. Dank u wel, meneer Cuperes. De heer Bonenkamp van Lid op de vraag van mevrouw Bromet. Nieuw bedankt voor uw vraag over de rol van sociale media in de democratische recessie. Met uw toestemming trek ik de vraag iets breder en kijk naar alle media, omdat ik zelf geen expert ben op verschillend gebruik tussen sociale media en reguliere media.
We zien in andere landen dat media vaak actief ingezet worden door autocratische leiders om bepaalde informatie te verspreiden. Het kan misinformatie zijn, dit kan ook echte informatie zijn. Dit is vaak een bewuste tactiek om bijvoorbeeld andere oppositieleden, democratische verdedigers, te delegitimeren. Wat hiermee gebeurt is dat als vervolgens zo'n democratische verdediger zich uitspreekt, dat die minder geloofwaardig overkomt. Misschien zijn ze politiek gemotiveerd, misschien hebben ze andere motivaties dan puur de verdediging van de democratie. Dus de rol van media hierin is zeker op momenten dat autocratisering al wat verder gevorderd is, eigenlijk een rol dat ze gebruikt worden om informatie te verspreiden, om andere democratische verdedigers het werk moeilijker te maken. En het wordt alleen maar moeilijker voor media om zich hiertegen te verzetten als de media langzaam gevangen worden doordat bijvoorbeeld een nieuwe media council wordt opgericht die besluit wie waar op welke plek te zitten komt. Dank u wel, meneer Bonenkamp van Lid. En tot slot het woord aan mevrouw De Jonge op de vraag van de heer Everim over uiterst links. Dank u wel voor de vraag. Opnieuw terminologisch. Het verschil tussen links en rechts zit hem uiteindelijk in de verhouding tussen of met gelijkheid en ongelijkheid. Waar links streeft naar gelijkheid, ziet rechts ongelijkheid als iets natuurlijks en misschien wel wenselijk, waar de overheid dan ook geen rol moet in spelen om daar naartoe te streven. In Nederland is het zo dat uit onderzoek en ook uit de dreigingsbeelden telkens weer blijkt dat het karakter van radicaal en extreem links in eerste instantie activistisch is op dit moment. Ik wil niet zeggen dat dat zo blijft, maar dat is op dit moment zo. Dus er gaat minder dreiging uit vanuit extreem linkse hoek dan vanuit extreem rechtse hoek op dit moment. Daarnaast ben ik zelf expert op radicaal en extreem rechts. En daarom houd ik het ook bij deze. Ik verwijs u wel graag naar de wetenschappelijke literatuur over radicaal en extreem links, want die bestaat. En dat onderscheid tussen radicaal en extreem links zit hem net dan als bij radicaal en extreem rechts en de verhouding met de democratie. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw De Jonge, voor het laatste antwoord op de vraag van de heer Everim. Ik dank jullie allen als sprekers. Mevrouw De Jonge, universitair docent onderzoek European Politics Society Rijksuniversiteit Groningen. De heer van Bonenkamp van Lid, promovendus aan de Radboud Universiteit Nijmegen. De heer Couperus, de schrijver van Atlas Afgehaakt Nederland. En tot slot mevrouw Glacius, hoogleraar internationale betrekkingen aan de Universiteit van Amsterdam. We schorsen eventjes tot 12 uur, zodat mijn uur rustig weg kan. En de volgende sprekers, excuus, tot 11 uur. Dat zou natuurlijk heel bijzonder zijn dat we meer dan een uur schorsen. Dat is zeker niet het geval. Het volgende blok begint stipt om 12 uur. Maar toch even een vraag. Een vraag. Punt van orde. Het is 10 voor 11, hè? Ja. Waarom niet gewoon nog een paar vragen doen? Ik kan niet. Dan moet ik iedereen een vraag gaan stellen. Dat is niet mogelijk in 9 minuten. En we moeten altijd een wissel hebben. Dus je hebt altijd een paar minuten voor het... Je had kunnen vragen of er überhaupt nog mensen waren met een tweede vraag. Ja, had gekund. Maar mijn inschatting was dat iedereen dan wel een vraag zou willen stellen. En dat we dan ver over de tijd komen. Assumption is the mother of all fuck-ups, hè?
We zijn aanbeland bij het tweede blok van het rondetafelgesprek over versterking weerbaarheid democratie. In dit blok zijn de sprekers de heer Heersbalien, emeritus hoogleraar constitutioneel recht aan de Tilburg University en emeritus hoogleraar rechten van de mens aan de Universiteit van Amsterdam. De heer Heijnen, onderzoeker bestuurskunde aan de Torbeck Academie. De heer Van der Meer, hoogleraar politicologie Universiteit van Amsterdam. De heer Cliteur, emeritus hoogleraar encyclopedie van de rechtswetenschap. Nou, het concept is een herhaling van blok 1. Elke spreker heeft 5 minuten tijd. Ik zal op het knopje drukken ongeveer als u daar boven komt. En vervolgens doen we in tweeën kunnen de vragen gesteld worden. En de Kamerleden zullen heel duidelijk aangeven aan wie ze de vraag kort en bondig stellen. Het woord is aan de heer Heersbalien. Dank u wel, voorzitter. Dank voor de uitnodiging. Ik heb eerder ook het voorrecht gehad gevolgd te mogen geven aan uitnodigingen voor rondetafelgesprekken met deskundigen die door uw Kamer zijn georganiseerd. En ik lever natuurlijk ook nu graag een bijdrage. In het verlengde van mijn gespreksnotitie wil ik er de nadruk op leggen dat in mijn ogen de versterking van de democratie en de rechtsstaat, de weerbaarheid ervan en het vertrouwen uiteindelijk alleen maar van binnenuit kan komen. Natuurlijk is het zinnig om gesprekken te voeren over wat er institutioneel geregeld moet zijn in de wet op de politieke partijen enzovoort. Maar de kern van de zaak is in mijn ogen dat het van binnenuit moet komen. Uit de manier waarop burgers en politici zich daarvoor inzetten, waarop ze waakzaam zijn als de betekenis van de democratische rechtsstaat wordt aangetast, moet dat blijken en uiteraard een gedrag dat daaraan beantwoordt. We weten intussen, ook uit onderzoek, dat verharding en vijandschap ook in de politiek een zichzelf verergerend proces is. Vandaar mijn pleidooi, ik heb dat eerder gevoerd in mijn boek over waakzaam burgerschap, vertrouwen in democratie en rechtsstaat herwinnen, voor een democratisch en rechtsstatelijk ethos. Twee horen bij elkaar. Ik heb ook in die zin geprobeerd een antwoord te geven op een vraag die in mijn vakgebied in het constitutionele recht velen heeft beziggehouden. En die heel scherp is geformuleerd door de overleden Duitse staatsrechtsgeleerde Böckenförde. Kan een democratische rechtsstaat zichzelf eigenlijk in stand houden? En die lastige vraag waarop hij een aantal aanzetten voor beantwoording geeft, die hoeft niet negatief beantwoord te worden. Die hoeft niet te worden beantwoord met een berustend, misschien defaitistisch zeggen van ja, het hoort bij vrijheid van een democratische rechtsstaat dat die niet voor zichzelf kan opkomen. Een democratische rechtsstaat kan ook weerbaar zijn, maar dat is niet iets dat je primair moet zoeken in uitwendige maatregelen, maar dat van binnenuit moet komen. In een ethos dat je met elkaar deelt en dat je in praktijk brengt. Je trainen in dat ethos, in een trouw blijven daaraan. En ik voeg er meteen aan toe, dat betekent niet dat er geen ruimte kan zijn voor tegenstellingen, voor belangentegenstellingen, voor verschillen van opvattingen, scherpe wellicht zelfs. Maar dat moet wel gedragen worden door een gemeenschappelijk kader. En dat heb ik geprobeerd te omschrijven in dat democratisch en rechtsstatelijk ethos. En daarbij heb ik ook aangegeven dat daar een dimensie van solidariteit bij hoort, sociale rechtsstaat ook. En dat je dat niet moet beperken tot degenen die nu kiesgerechtigd zijn, tot degenen die er nu zijn, maar dat dat ook betrokken moet zijn op toekomstige generaties, degene aan wie je een land en ook een democratische rechtsorde wilt nalaten, die daarin ook geborgen moeten zijn. In de mooie, volle betekenis van het woord geborgen, die daarin ook waarborgen moeten vinden voor de toekomst van hen en weer volgende generaties. Ik noem hier ook een recent door Sarah Wallace Goodman gepubliceerd onderzoek, waaruit blijkt dat in landen waar het politieke bestel op polarisering is gericht, en ze geeft als voorbeelden Verenigde Staten en Verenigd Koninkrijk, en vergelijkt dat met Duitsland, dat als het bestel daarop gericht is, in de manier waarop het is ingericht, burgers ook minder krachtig opkomen voor de democratische rechtsstaat. Want het is niet alleen een kwestie van politici, het is ook een kwestie van burgers. Dat ethos, dat richt zich, dat moet verbindend zijn, niet alleen voor politici, maar ook voor burgers. En op het moment dat
alles door een partijdige bril wordt bekeken. Ook feiten door een partijdige bril worden bekeken. En niet meer wordt afgegaan op wat uit onderzoek blijkt en bevestigd wordt als feitelijk waar. Maar men dat ook in een partijdig kader trekt, dan wordt daardoor ook aangetast de betrokkenheid van burgers bij die innerlijke weerbaarheid voor een democratische rechtsstaat. Is het dan niet van belang daarbij om ook te kijken naar institutionele aspecten? Ja, dat is ook van belang. Wanneer we zeggen dat er zo'n gedeeld democratisch rechtsstatelijk ethos moet zijn, dan moet het niet bij mooie woorden blijven. Dan moet het ook handen en voeten krijgen. Dan moeten degenen die anders zouden kunnen gaan behoren tot afgehaakt Nederland daarin niet worden bevestigd. Dan moet er ook in die zin solidariteit zijn. En dat betekent dat wanneer we zeggen dat het nu mooi is dat de grondwet een algemene bepaling bevat, de grondwet waarborgt de grondrechten en de democratische rechtsstaat, we daarmee eigenlijk nog maar half werk hebben gedaan. Want klopt dat eigenlijk? Waarborgt de grondwet dat? Zolang we een bepaling hebben die inhoudt dat de grondwet niet als waarborg kan worden ingeroepen wanneer het gaat om de eigen wetgeving. Dus ook op dat punt zou ik zeggen, er is alle reden, en uw Kamer heeft zich ook daarvoor uitgesproken, om artikel 120 van de grondwet te schrappen, niet te lang te blijven hangen in discussies die niet vruchtbaar zijn over finesses voor een nieuwe bepaling, maar op dat punt ook te laten zien dat er een grondslag is die we delen en waaraan we elkaar willen houden. Dank u wel, meneer Heersbalien. Ik geef het woord aan de heer Heijnen, onderzoeker bestuurskunde Torbekke Academie. Ja, dank u wel. Dank u wel. Bedankt voor de commissie. Bedankt voor de uitnodiging om hier aanwezig te zijn. Ik zal dadelijk kort mijn gespreksnotitie wat verder proberen te duiden en uit te lichten. Maar ook wilde ik eerst wel beginnen, want de discussie is vrij snel ook weer teruggebracht tot een discussie over al dan niet een partijverbod. Ik moet er eerlijk in bekennen dat ik denk dat het medicijn in deze erger is dan de kwaal. Dat we daar zeer terughoudend in moeten zijn. En dat het mijn betoog ook is geweest om vooral ook eens te redeneren vanuit het idee van, ja, eerst eens kijken wat kan je zelf doen aan de kwaliteit van het openbaar bestuur, aan het oplossen van daadwerkelijke vraagstukken in de samenleving, en als het ware daarmee de voedingsbodem weg te nemen. Dat wil niet zeggen dat er niks aan de hand is. Je ziet vele bedreigingen en echt wel groepen in de samenleving kan je aanwijzen die potentieel over kunnen of zouden kunnen gaan tot geweld. En ik denk dat daar het justitiële apparaat en de normale reguliere processen daar hun werk moeten doen en daarop op ingezet moet worden. Mijn betoog in mijn gespreksnotitie probeer ik eigenlijk twee dingen te doen. Veel meer te wijzen op de output-legitimiteit. Dat is denk ik een heel belangrijk punt. De kernthese van mijn betoog is dat het probleemoplossend vermogen van onze overheid en de politiek onder erosie hevig is. Dat het erodeert, het is minder krachtig is het. Dat is denk ik een belangrijk punt. En dat heb ik proberen in te leiden door een historische vergelijking te maken. Ruim 100 jaar geleden was natuurlijk Nederland ook een zeer gepolariseerd en pluriform land. Je had die verschillende verzuilde groepen in de samenleving. En toch is Nederland destijds niet tot een Noord-Ierland geworden of een Libanon. En dat had deels te maken met, en dat is een beroemd boek van Arend Leijpaard over de verzuiling, pacificatie en kentering in de Nederlandse politiek. En die maakt er een paar punten. Dus verdeeldheid in de samenleving en dan moet de top op een bepaalde manier samenwerken. Dus elite samenwerken gericht op het accommoderen en pacificeren van tegenstellingen in een geest van zakelijkheid en verdraagzaamheid. Dat is één aspect erbij. Dat was ook mogelijk destijds, omdat de partijtoppen ook geworteld waren heel sterk in de samenleving. Dus als er een compromis gesloten werd, konden ze goed verkopen en achterban. Dat is een vrij standaard verhaal wat veel studenten die ooit politicologie hebben gestudeerd wel gehad hebben in de collegebanken. Maar hier zit nog een punt bij die Leijpaard maakt. En dat is eigenlijk, de elites wisten ook
de stapeling van problemen, de tegenstellingen, de grote kwesties, de oude sociale kwestie van destijds, wisten ze op te lossen, waardoor er niet een problemen elkaar opstapelden en tot steeds meer ook spanningen zouden leiden in de politiek, maar uiteindelijk ook in de samenleving. Maar als je naar dat beeld kijkt, dan heb je toch wel dat schema erbij pakt. Dan zie je toch een land dat van de ene crisis in de andere crisis loopt. Er is echt een stapeling van crisis. Migratie, volkshuisvestingsproblematiek, kwaliteitsvertaal, rekenonderwijs, de ongebreidelde groei van de drugscriminaliteit. Ik maak wel regelmatig van dit soort lijstjes en het wordt elke maand wordt het bijkans langer. Dus daar is een groot probleem. Er zit dus een groot probleem, denk ik, in het oplossend vermogen van onze politieke elites en in de organisatiekracht van de overheid. Plus dat er ook een probleem is in die representatie. Ik heb in mijn stuk twee voorbeelden genoemd. Ik heb de klimaattafel op afstand van de politiek. De burger was niet aan tafel. Worden er grote plannen gemaakt voor een belangrijke transitie in de energie- en klimaattransitie. Ja, dat erodeert het draagvlak als je de politieke besluiten uit de politiek wegduwt, pacificeert, zonder dat echt een daadwerkelijk belanghebbende echt aan tafel zit, is dat een probleem. Je ziet hier ook, verwijs ik hier nog kort naar, dat rondom bijvoorbeeld de thematiek dat nu heel erg speelt in Den Haag, stikstof, dat er geen goede manier lijkt te zijn om daar de partijen aan tafel te krijgen. Dat er ook allerlei nieuwe groepen opkomen. En wat daar opvallend aan is dat het niet alleen maar in de landbouwsector geplaatst vindt, maar ook bij andere domeinen, zorg en onderwijs. En dat dat zijn zeker geen extremisten, die mensen. Maar je ziet dus dat de bestaande vormen van representatie onder druk staan. En daar moeten we heel goed naar gaan kijken. Maar mijn kernpunt is dus dat de overheid onvoldoende goed functioneert. En dat dit ook leidt tot een voedingsbodem en tot onvrede, wantrouwen, processen van afhaken binnen de samenleving. En juist die voedingsbodem moet worden weggenomen. En mijn pleidooi is het versterken van de kennis en de kracht, organisatiekracht binnen de overheid. Investeren in denktanks, dat er goed beleid wordt uitgedacht. De grote vraagstukken in deze tijd worden doordacht en concrete, haalbare oplossingen worden aangedragen. En dat gevoel heb ik, als ik heel eerlijk ben, vaak niet. En dan gaat het vaak ook over onderlinge discussies en de sfeer binnen tussen de politieke partijen. En eigenlijk is deze discussie over partijverboden, is daar misschien ook wel een teken van. Dank u wel, meneer Heijnen. Dan geef ik nu het woord aan de heer Van der Meer, hoogleraar Politicologie, Universiteit van Amsterdam. Dank u wel, ook voor de uitnodiging. Weerbare democratie is nogal een breed onderwerp dat u ons hebt voorgelegd, zoals u denk ik inmiddels ook wel heeft gemerkt in alle verschillende papers. In de kern gaat weerbare democratie over de wijze waarop democratieën zich kunnen beschermen tegen de dreiging van een oncorrigeerbare, dat is een sleutelelement hierin, een geleidelijke of abrupte inperking van de electorale democratie, verkiezingsproces, vertegenwoordiging of de liberale rechtsstaat. Je kan ook een bredere definitie hanteren, bijvoorbeeld veerkrachtige democratie. En een veerkrachtige democratie draait dan weer om de positieve omgang met democratische waarden als pluralisme of vrijheidsrechten, om de kiezers, vertegenwoordigers of staatsinstituties. Nou, in mijn pitch richt ik me op drie aspecten. Eigenlijk platweg instituties, vertrouwen en jongeren. Eerst die instituties. Een patroon in de recente golf van afbrokkelende democratieën in de wereld sinds pak en beet 2005... is dat de democratie in bijna al deze gevallen stapsgewijs en van binnenuit wordt ontmanteld door democratisch verkozen leiders en democratisch verkozen partijen met een meerderheid in een parlement of in een uitvoerende macht. Dus vrijheidsrechten worden eerst ingeperkt, daarna komt het maatschappelijk middenveld onder druk te staan, de rechtsstaat en uiteindelijk de vrije en eerlijke verkiezingen zelf. Het zijn politieke machthebbers die het systeem naar hun hand zetten. Plat gezegd, de vis rot van de kop. Dat is het dominante patroon de afgelopen 15 à 20 jaar. Maar wanneer gebeurt dit nou? Nou, dit risico is extra groot wanneer die politieke meerderheid berust op een maatschappelijke of zelfs electorale minderheid. Dus wanneer één groep de macht heeft, maar niet rust op een meerderheid in de samenleving. Denk bijvoorbeeld aan Erdogans AKP, die met een derde van de stemmen een gekwalificeerde meerderheid behaalde in 2002.
aan het Hongaarse Fidesz, dat met 45% van de stemmen een 2/3 meerderheid haalde in 2014 en daarmee de grondwet naar de hand kon zetten. Het Poolse PiS, dat met ongeveer 38% van de stemmen ook een absolute meerderheid wist te halen. Elke keer zien we hetzelfde patroon. We kunnen zelfs naar Amerika kijken, waarin we dit patroon ook weer terugzien. Een politieke meerderheid die rust op een maatschappelijke minderheid. En dat is essentieel. En een kiesstelsel speelt een belangrijke rol in hoe dit tot stand kan komen. Het kiesstelsel bepaalt tot in zekere hoogte die verdeling van zetels over stemmen. En in dat opzicht kunnen we eigenlijk concluderen dat het kiesstelsel de eerste en misschien wel de beste verdedigingslinie is van elke democratie. En in die zin hebben we geluk in Nederland dat we een kiesstelsel hebben waarbij het steeds onwaarschijnlijker wordt dat één partij in zijn eentje een meerderheid zal halen op basis van stemverdelingen. Waarom is het kiesstelsel zo gunstig en zo'n gunstige eerste verdedigingslinie? Het is nauwelijks intrusief. Het beperkt niet rechten van andere groepen. Sterker nog, het zet iedereen vol in zijn recht. En ten tweede, het is niet reactief. Het is niet dat er eerst iets fout moet gaan voordat de staat moet ingrijpen. Wat bij andere maatregelen van weerbare democratie wel het geval is. Dus daarom is het een groot goed. En bij elke discussie die we voeren over het kiesstelsel moet dit element wel serieus worden meegewogen. Want het is het idee dat de kiesstelsel ertoe doet, bestaat in verschillende type stelsels. Het kan zelfs in evenredige kiesstelsels met een hoge kiesdrempel voorkomen, zoals we in Polen hebben gezien. Is het kiesstelsel voldoende als verdedigingslinie? Nee, maar het is wel de eerste en belangrijkste linie. Er zijn meerdere institutionele verdedigingslinies die steeds intrusiever worden. En de meest intrusieve, de laatste linie eigenlijk, is dus het partijverbod. Maar die moeten wel heel goed worden geformuleerd. En als je kijkt naar het huidige voorstel, is dat niet heel erg zorgvuldig geformuleerd. Er wordt wel heel veel ruimte gelaten op een aantal kernelementen. En ook heel belangrijk, de zogeheten escalatieladder ontbreekt. Voordat je uiteindelijk overgaat tot een partijverbod. Denk aan boetes, een gerichte uitsluiting voor een enkele verkiezing. Alleen dan kan een partijverbod eventueel werken als een ultimum remedium die in ons stelsel waarschijnlijk niet zo snel van stal moet worden gehaald. Tweede punt, vertrouwen. In het kort, laag vertrouwen in de politiek is geen bedreiging van de democratie. Maar juist een teken van democratische weerbaarheid. Dat zien we allereerst in de oorzaken. Het lage vertrouwen in Nederland is geen teken dat mensen afhaken bij die democratie. Maar juist dat ze aangehaakt zijn. Het systeem werkt alleen niet goed voor hun. Burgers reageren op wat er gebeurt. Een lage betrouwbaarheid van de overheid, denk aan de kwaliteit van het bestuur, denk aan onpartijdigheid, denk aan gebrekkige vertegenwoordiging, dat wordt vertaald in wantrouwen. We hebben dus geen vertrouwenscrisis de afgelopen 2 jaar, we hebben een betrouwbaarheidscrisis. En de recente analyse die ik heb gedaan met collega Patrick van Erkel laat het ook zien. In de afgelopen 25 jaar zien we binnen Europa alleen in Frankrijk en Spanje aanwijzingen dat het vertrouwen van de burgers in de politiek systematisch lager is dan de betrouwbaarheid. In zekere zin, we krijgen het vertrouwen dat we verdienen. Dan naar de gevolgen. Leidt laag vertrouwen tot een afwijzing van de democratie? Nee. Wantrouwende burgers hebben niet systematisch meer steun voor democratisch of ondemocratisch autoritarisme. Hoog politiek wantrouwen gaat hand in hand vooral met steun voor de directe democratie. Met andere woorden, wantrouwende burgers zijn gemiddeld genomen niet antidemocratisch, maar streven naar manieren om meer invloed te krijgen op het besluitvormingsproces. Derde punt, jongeren. En de laatste punt. Ja, daar weten we te weinig vanaf. De hechting van jongeren aan de democratie wordt onvoldoende gemonitord. Op dit moment is niet mijn zorg dat de gemiddelde hechting van jongeren aan de politiek te veel ontbreekt. Wel dat er al heel grote verschillen bestaan in democratische hechting onder jongeren. Tussen mensen, leerlingen op het VMBO ten opzichte van mensen op het VWO en de HAVO. Al op heel jonge leeftijd zien we die verschillen. Dus de diploma-democratie die we kennen bestaat al op heel jonge leeftijd. Sterker nog, die bestaat al op 12-jarige leeftijd als die groepen net zijn uitgesplitst. Dat komt dus niet door het onderwijs, maar het zit er daarvoor al in. En dat is zorgelijk. Juist de groep die het meest baat heeft bij die baat zou hebben bij de democratie, heeft minder toegang tot die democratie in de samenleving en zelfs in het onderwijs. Dank u. Dank u wel, meneer Van der Meer. En tot slot het woord aan de heer Cliteur, emeritus hoogleraar, encyclopedie van de rechtswetenschap. Aan u het woord. Microfoon. Dank je. Dank u wel, voorzitter. Ik zal niet proberen om mijn positiepaper te gaan samenvatten in de 5 minuten die mij ter beschikking staan. Ook niet om een stukje wat ik over dit onderwerp van die partijverboden heb geschreven in het Nederlands Juristenblad in februari van dit jaar. Maar ja, ik wil het maar een beetje existentieel maken, gewoon zoals we hier zitten.
En dan zou ik eigenlijk willen beginnen met de stelling dat elke dictatuur begint met een partijverbod. Partijverboden zijn heel goed te rechtvaardigen natuurlijk, maar niet in een democratie. Partijverboden zijn heel goed te rechtvaardigen in totalitaire samenlevingen, in dictatoriale samenlevingen. Dan behoort het als het ware tot de, ik zou zeggen, de vaste gereedschapskist van de overheid. Maar in een dictatuur, dat is toch iets heel anders dan een democratie. In een democratie moeten alle partijen de samenleving in zijn geheel moet mee kunnen doen aan het, publieke debat. En ik verwijs net naar existentieel, maar laten we nou maar eens voorstellen dat een aantal van de stoeltjes die hier staan, dat die leegkomen vanwege een partijverbod. Dat inderdaad de wet op de politieke partijen, waarvan ik verwacht dat die niet ingevoerd zal gaan worden. Maar goed, het is mogelijk, want er is wel een voorstel dat die wet op de politieke partijen erdoor komt, doordat de meerderheid die steunt en dat het mogelijk wordt om voor de procureur-generaal bij de Hoge Raad om inderdaad zo'n het opheffen van een bepaalde partij om dat aan te vragen. En dat geschiet met succes. Ja, dan zijn er een aantal van die stoeltjes hier tegenover mij zijn er leeg. 1, 2, 3, misschien wel 4, want er zijn ook sommige mensen niet. En dan komen die mensen die overblijven en die de verkiezingen winnen, die komen 's avonds thuis. En dan zeggen ze tegen hun partner, hoe is het gegaan? En zeggen ze, ja, het is heel goed gegaan. We hebben de democratie beschermd tegen de antidemocraten en de fascisten. En die mochten niet meedoen. Oh, en heb je daarom gewonnen? Ja, daarom hebben we gewonnen. Ik denk dan toch dat er ook een gevoel bestaat van, ja, hoe zou het nou gegaan zijn als alle mee mochten doen? Het is toch een beetje een Pyrrhus-overwinning. Je houdt er een naar gevoel aan over. Hè? Net als bij een wedstrijd waar er eerst een aantal goede kandidaten worden uitgesloten. Hè? En het wordt dan gewonnen door iemand die misschien niet de beste kandidaat is. Debat hoort bij een democratie. Het behoort tot het wezen van de democratie. En als je het met elkaar oneens bent in een gepolariseerde samenleving, en dat gebeurt natuurlijk heel veel, dan moet je daarover gaan discussiëren. Ben ik nou in alle omstandigheden tegen zo'n partijverbod? Er is een grote rechtsfilosoof geweest, Hans Kelsen, die heeft gezegd, ja, daar moet je altijd tegen zijn. Je moet het zelfs gedogen dat de democratie met de helft plus één wordt afgeschaft. Dat is nou eenmaal het wezen van de democratie. Dus de tijdelijke meerderheid moet ook een democratie kunnen vervangen in een dictatuur. Dat hoort bij een democratie. Zover ga ik niet. Ik denk dat het... Ik ga mee met George van den Berg, een theoreticus, een Nederlandse theoreticus, overigens een hele interessante theoreticus, aan het, die een oratie heeft geschreven in 1936, waarin hij zei, ja, je moet in een democratie altijd respect hebben voor meerderheidsbeslissingen, behalve één, en dat is de beslissing om de democratie met de helft plus één af te schaffen. Dan zou ik dus zeggen dat als er nu straks nagedacht moet worden over een herformulering van, van het partijverbod, zoals dat geregeld is in de wet op de politieke partijen dat nu voor ligt, dat zou ik meteen terzijde schuiven. En dan zou ik op de een of andere manier moeten, er moet een tekst komen waarin je recht doet aan het probleem wat Van den Berg aan de orde stelt. En dan denk ik dat je partijen mag uitsluiten die tot hun expliciete doelstelling hebben de democratie af te schaffen. Dat is bijvoorbeeld een nazi-partij, omdat een nazi-partij uitgaat van het Führerprincipe. Of dat is de communistische partij, omdat de communistische partij uitgaat van de dictatuur van het proletariaat, zoals geïnterpreteerd door de grote politieke leider Stalin. Dat is ook een sharia-partij die zegt, nee, het recht dat komt van God en niet van de mensen. En Gods wegen zijn hoger dan onze wegen en Gods wetten zijn hoger dan onze wetten. Dus we moeten de democratie uitsluiten. Ook dat mag je uitsluiten. Maar eerlijk gezegd eigenlijk ook een globalistische partij die als expliciet uitgangspunt heeft om alle nationale wetten allemaal in feite onderworpen te achten aan Europese wetgeving of globalistische wetgeving. Dus ook een globalistische partij die zou zichzelf
hebben te bewijzen in het licht van een eventuele wetgeving die er nu wordt aangenomen. En dat debat, dat zie ik graag tegemoet en in de Tweede Kamer. En dan hoop ik dat u allemaal meedoet, want dan kan ik als burger kan ik pas mijn keus bepalen waar ik mijn stem aan zal geven. Dank u voor uw aandacht. Dank u wel, meneer Cliteur, en dank allen voor uw inbreng. Dan zijn we nu aanbeland bij het gedeelte dat de Kamerleden vragen kunnen stellen. Het is weer hetzelfde recept als zo net. Een puntige, bondige vraag. Van tevoren geeft u aan wie u de vraag stelt. 1 vraag per fractie. En de knip komt weer bij mevrouw Kuiken. De heer Dassen. Dank voorzitter en dank aan de sprekers. Ik heb een vraag voor de heer Van der Meer. Op uw laatste punt, hè, u ging even in op de hechting van jongeren aan de democratie en dat het onvoldoende gemonitord wordt, maar dat je daar wel grote verschillen in ziet. Dus ik vroeg me af van hoe zou je dat dan willen monitoren, met welk doel en wat is de rol van de overheid daarin en wat zijn eventuele zaken waarin, welke interventies zou je daarin in kunnen treffen? Dank u wel, meneer Dassen. De heer Heerma namens CDA. Ja, ik heb een vraag aan de heer Cliteur, die al verwees ook naar het boek Wat te doen met antidemocratische partijen, waar heer Couperus in de eerste ronde het ook over had. In zijn nawoord verwijst de heer Cliteur hier naar een verbodgrond die zich vooral op islamistische en fascistische partijen zou moeten richten. In zijn recente opinie, waar hij net naar verwijst, voegt hij communistische partijen daaraan toe. En geeft eigenlijk aan de verbodsgrond zoals die nu in het concept wet staat, die is te breed. En die zou beperkter moeten worden. De vraag is toch of hij een poging zou willen wagen hoe dat dan geformuleerd zou moeten worden. Want uiteindelijk is het aan de rechter om te toetsen of die partijen in hun aard en in hun doelstelling daadwerkelijk dan fascistisch, communistisch of islamistisch zijn. En dat lijkt me niet dat die termen in de wet terecht moeten komen. Want dat lijkt me ingewikkeld. Maar misschien dat de heer Cliteur er anders naar kijkt. Dank u wel, de heer Paternotte namens D66. Ja, dank u wel. De heer Cliteur zegt, je zou eigenlijk een partijverbod alleen mogelijk moeten maken als er een partij is die met een meerderheid van 50+1 de democratie direct wil afschaffen. Hè? De vrije democratische verkiezingen. Terwijl de heer Van der Meer eigenlijk met het visbeeld, hè, het rot van de kop, schetst van die uitholling van de democratie, die heeft een aantal stappen. Dat werd ook door anderen betoogd. En die stappen die doorloop je en dan heb je eerst een uitholling en dan pas op een gegeven moment kom je in een situatie dat die echt niet meer bestaat. Het wetsvoorstel zegt eigenlijk een daadwerkelijk en ernstige bedreiging voor een of meer van de grondbeginselen van die democratische rechtsstaat. Dus dat dat niet alleen de verkiezingen zijn, maar ook democratische besluitvorming, grondrechten en een scheiding der machten. Trias politica. Dus mijn vraag aan de heer Cliteur zou eigenlijk zijn, ja, zijn dat nou niet inderdaad precies de punten die een opmaat kunnen zijn naar het afschaffen, het uithollen van de democratie? Dank u wel voor uw vraag aan de heer Cliteur. De heer Baudet, of geeft u de heer Van Houweling het woord? Nee, ik neem zelf het woord, dank u wel. Ik heb een vraag aan professor Cliteur. Professor Van der Meer zegt, het zijn in de praktijk inderdaad vaak meerderheden die de democratie geleidelijk aan afschaffen. En dat bracht mij op de overweging die ik graag aan u wil voorleggen, professor Cliteur. Is het niet zo dat wij op dit moment in feite een meerderheid zien in de Tweede Kamer van extremistische partijen? Het zijn partijen die de soevereiniteit van Nederland willen verminderen, die inderdaad een voorstander zijn van de directe doorwerking van internationale globalistische rechtsregels die de democratie kunnen overstemmen. Ze negeren de uitslagen van referenda. Ze hebben zelfs het referendum afgeschaft. Ze hebben systematisch de grondrechten van minderheden geschonden in de coronatijd bijvoorbeeld. De lichamelijke integriteit niet gerespecteerd. Ze willen oppositiepartijen mogelijk verbieden. Ze stellen censuur in op sociale media en een publieke omroep die hen niet welgezind is, willen ze ook uit het bestel hebben. Professor Cliteur, worden wij niet geregeerd door een extremistische meerderheid die eigenlijk misschien wel op grond van deze wet zou moeten worden verboden? Dank u wel voor uw vraag aan de heer. Als publiek geef ik wel aan, u mag luisteren en dit allemaal aanhoren, maar we gaan niet applaudisseren. Dat kunt u aan de achterkant van het raam doen. Dan is het aan mevrouw Hermans namens de VVD-fractie. Voorzitter, dank u wel en dank voor alle bijdragen. Ik heb een vraag aan de heer Van der Meer naar aanleiding van zijn opmerking over vertrouwen. En dat laag vertrouwen of wantrouwende burgers eigenlijk niet afgehaakt zijn, maar juist streven naar manieren of mogelijkheden om weer meer aangehaakt te worden. Hoe kijkt u in dat kader naar, volgens mij stond het ook deze week in een van de kranten, een steeds groter wordende groep die zich eigenlijk afscheidt van de samenleving en zegt, ik betaal geen belasting meer, want ik voel me geen onderdeel van deze samenleving.
Dus kun je nou generiek dit zeggen over dat afnemende vertrouwen bij burgers in politiek en overheid? Dank u wel voor de vraag aan de heer Van der Meer. En tot slot voor het eerste blok mevrouw Kuiken namens de PvdA-fractie. Dank u wel. Dank aan deze vier sprekers. Ik heb een vraag aan de heer Hiers Berlin. Ook gelet op zijn ruime ervaring en geschiedenis met wetgeving. En de discussies die daar in het op het scherp van de vrede in gevoerd worden. Regeren is ook vooruitzien. Dus wat zijn nou waarborgen om toch tot een partijverbod te komen? Omdat ik denk dat dat noodzakelijk is, zonder dat je al in het huidige discours van het politieke landschap kan opereren. Want we hebben dat natuurlijk in andere discussies in het verleden ook gezien en parallellen die daar wellicht relevant in zijn. Dank u wel, mevrouw Kuiken. Ik stel eigenlijk voor dat we direct gaan beginnen met de heer Heers Berlin en daarna werken we het reisje af. De heer Heers Berlin op de vraag van mevrouw Kuiken. Dank voor de vraag van mevrouw Kuiken, die een zeer pertinente relatie legt tussen wat ik heb gezegd over de innerlijke weerbaarheid die voorop moet staan en de mogelijkheid tot toch in een wet op de politieke partijen een soort uiterste begrenzing wordt aangegeven die kan leiden tot het treffen van maatregelen als de democratische rechtsstaat in gevaar is. Ik denk dat die mogelijkheid in zo'n wet past, maar wel heel zorgvuldig en goed omschreven moet worden. Ik zou willen aanraden om nog een keer goed te kijken naar het rapport van de staatscommissie Remkes. In het conceptwetsvoorstel dat in circulatie is gebracht, wordt weliswaar een formulering van de staatscommissie overgenomen, maar niet voldoende aangegeven, naar mijn inzicht, dat het niet gaat om specifieke politieke standpunten die worden geëcarteerd, maar om het risico van een daadwerkelijke aantasting van de democratische rechtsorde. Dus ik zou een herformulering van die bepaling in de wet op de politieke partijen willen aanraden, waarbij wordt duidelijk gemaakt dat het moet gaan om een acute bedreiging van de democratische rechtsorde. En dan kan daarin worden verwezen naar de beginselen die zijn opgenoemd om duidelijk te maken waar het wel en niet over gaat. Dank u wel, meneer Heers Berlin. Het woord is aan de heer Van der Meer op de vraag van de heer Dassen en mevrouw Hermans. Dank u wel. Allereerst op de vraag van de heer Dassen. Dat monitoren van jongeren en hun hechting aan de democratie. Wat is nou het probleem hierachter? Nou, als we dit gaan monitoren, dan kunnen we net zoals wat we bij volwassenen al wel weten, kunnen we inzicht verkrijgen in de oorzaken en in de gevolgen van verschillende vormen van hechting aan die democratie. We kunnen ook nagaan, als we dat beter gaan doen, in hoeverre bepaalde overheidsinterventies daadwerkelijk effect hebben op die democratische hechting van verschillende groepen. En dan denk ik bijvoorbeeld aan interventies als de aanpak van burgerschapsvorming momenteel in het middelbaar onderwijs. Of ook iets wat de staatscommissie heeft aangeraden een aantal jaar geleden. Zorg ervoor dat er nou doorlopende leerlijnen komen voor de democratie in het Nederlandse bestel. En zorg er nou ook voor dat juist de groep die het meest baat hierbij zou kunnen hebben, namelijk de VMBO'ers, niet het minste les krijgen hierin. Maar ik denk ook aan andere organisaties als bijvoorbeeld ProDemos, die hierbij een rol kan spelen, die veel meer aangehaakt kan raken op waar nu risico's en pijnpunten zitten en wat effectief is. Dus als we echt naar de ondergrond van onze democratie en de hechting daaraan serieus nemen, dan zien we dus bij jongeren al grote verschillen. Die moeten we beter snappen en die moeten we monitoren om te zien hoe we dat kunnen verbeteren en veranderen. Dan op de vraag van mevrouw Hermans. Reactie op het stuk dat er een grotere groep aan het komen is in de samenleving die wel degelijk afhaakt bij de samenleving, die autonoom wil zijn, die weigert belasting te betalen. Dat is een relatief kleine groep. Ik denk dat het belangrijk is om in dit soort gevallen onderscheid te maken tussen de dominante trend en de dominante effecten van hoog en laag vertrouwen en de effecten onder een specifieke groep. Een wat radicalere groep bijvoorbeeld. En wat we dan zien is onder de dominante groep, de grootste beweging is dat mensen die laag vertrouwen hebben of die het vertrouwen gedurende een aantal jaren verliezen, dat die eerder neigen naar meer democratie. Ze zijn wat minder overtuigd ook van de parlementaire democratie, maar dat is omdat dat de status quo is. Maar ze haken niet af bij de democratie. En ja, het is ongeveer inherent aan het type onderzoek dat ik doe, dat er ook altijd een kleine groep kan zijn bij wie dat effect anders loopt. Zeker. Maar netto, over de groep als geheel, en daar hebben we het heel vaak over met die vertrouwenscijfers,
dan zien we eerder dat het vertrouwen daalt, maar de steun voor alternatieve democratische arrangementen in reactie daarop juist toeneemt. Dank u wel voor de antwoorden op de vragen van de heer Dassen en mevrouw Hermans. Dan tot slot het woord aan de heer Cliteur. Die heeft vragen van de heer Heerma, de heer Paternotte en de heer Baudet. Dank u wel, voorzitter. De heer Heerma vraagt naar een formulering, een alternatieve formulering voor dat partijverbod. En de heer Paternotte die zegt, moet je niet wat aandacht ook besteden aan de geleidelijke stapjes die er genomen kunnen worden in de richting van een antidemocratische beweging. Ik zou erop willen wijzen dat ik denk dat het verstandig is wanneer er bij een nieuwe formulering van die wet op de politieke partijen, en ik denk dat het echt nodig is om die te gaan maken. De tekst zoals die nu voor ligt, ik herhaal dat, is echt bijzonder gevaarlijk. In een zekere zin zelfs een ondermijning van de democratie, want het roept op tot een partijverbod, maakt het mogelijk, wat het ontzettend moeilijk te rijmen valt met een democratie. Ik zou willen voorstellen om dan echt ook te focussen op democratie. Dus ook niet op de grondbeginselen van de democratische rechtsstaat, maar op de democratie als principe. En de democratie als principe is in de Nederlandse grondwet geregeld in artikel 4 en artikel 42 lid 2 van die grondwet, waarbij het in artikel 4 gaat om het kiezen van je regering en in artikel 42 lid 2 om het kunnen wegsturen van je regering. Daar moet het over gaan. Op het moment dat er een bepaalde politieke beweging is of een partij is of een groep van mensen is die zegt dat willen wij, krachtens onze doelstelling kunnen we dat niet erkennen, dan heb je een probleem. En dan komt een partijverbod in het geding. Dus ik zou graag democratisch rechtsstaat eruit halen, focussen op democratie en dan ook geen voorbeelden gaan geven, A tot en met E, van op zichzelf onderdelen van de democratische rechtsstaat. Daar moet gewoon een vrij debat over kunnen plaatsvinden. Dat vindt er trouwens ook iedere dag plaats. In het boek Lage Drempels, Hoge Dijken staat iets over constitutionele toetsing. Daarvan kan je zeggen, ja, dat is eigenlijk in strijd met democratische besluitvorming, punt B. Dus in een zekere zin is dat al een antidemocratisch boek. Of daar staan dingen in die helemaal niet bediscussieerd mogen worden. En dat geldt voor de meeste parlementaire debatten. Ga daar gewoon over discussiëren. Haal dus die A tot en met E weg en focus op artikel 4 van de grondwet en artikel 42 lid 2. Ik denk dat we dan al een stuk verder zijn. Dan resteert nog de vraag van de heer Baudet, als ik mag, over de vraag of er niet heel veel extremistische dingen gebeuren tegenwoordig in de politiek en je niet daardoor de facto toch extremistische partijen hebt. Ja, dat hangt er een beetje vanaf hoe je extremisme wilt definiëren. Ik geloof dat vanmorgen dat ook aan de orde is geweest. Er wordt over het algemeen een onderscheid gemaakt tussen radicalisme en extremisme, waarbij bij een extremisme het gaat om geweld. En daar wil ik toch eigenlijk de ambtsgenoten van de heer Baudet niet van beschuldigd. Dus ik zou ze geen extremistische partijen willen noemen. Maar er worden wel hele radicale voorstellen gedaan. En deze wet op de politieke partijen is een heel radicaal voorstel dat u allen te denken zou moeten geven. Dank u wel, meneer Cliteur. Gaan we naar het tweede blok van de vragen stellen. We beginnen bij mevrouw Marijns namens de SP-fractie. Ja, dank aan alle deelnemers. Ik heb een vraag aan de heer Van der Meer. U zei het vertrouwen in de politiek is bij een groep mensen laag. En dat leidt dan niet per se tot antidemocratische sentimenten, maar vooral dat mensen op zoek zijn naar meer democratie. En nou zitten we onder andere hier omdat een aantal partijen willen nadenken, praten over een partijverbod. Maar er zou misschien ook een ander middel kunnen zijn, namelijk een bindend correctief referendum, wat juist zou kunnen fungeren als noodrem, als meer democratie. Hoe kijkt de heer Van der Meer in het licht van deze discussie van vandaag naar het middel van een bindend correctief referendum? Dank u wel, mevrouw Marijnissen, voor de vraag aan de heer Van der Meer. Mevrouw Baromet namens GroenLinks. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik zou graag een vraag stellen aan de heer Heijnen, want hij zegt er is sprake van erosie en dat komt omdat het steeds minder goed lukt om de grote kwesties op te lossen. En het is nodig om de kennis en kracht van de overheid te versterken. En hij heeft het ook over de sfeer tussen politieke partijen.
En ik heb daar een vraag over, omdat aan de ene kant is het natuurlijk onze taak om altijd ons te profileren. We zijn niet voor niets allemaal politieke partijen met andere opvattingen. En hoe rijmt dat zich met het samen oplossen van problemen en het fletsen worden van je eigen identiteit als politieke partij in een versnipperd politiek landschap? Dank u wel, mevrouw Bromet, voor de vraag aan de heer Heijnen. De heer Everin, namens Groep van Haga. Ja, dank u, voorzitter, en alle aanwezigen. En zeker mevrouw Marijnis, die zijn goede vraag gesteld heeft, dat ik moet improviseren op vraag B. Sorry. de heer Ballin had gezegd, een partijverbod is eigenlijk alleen denkbaar bij een acute bedreiging van de democratische rechtsorde, als ik het goed verwoord. Dat zijn natuurlijk hele fluïde, moeilijk te definiëren begrippen, maar toch zou ik graag willen dat hij hier een beetje over uitweidt, of dat nou ter linkerzijde van het politieke spectrum is of ter rechterzijde, doet niet zoveel ter zake. Het gaat natuurlijk om die acute bedreiging van de democratische rechtsorde. Want dat zijn hele grote begrippen en grote woorden, maar wat verstaat de heer Ballin van die dreiging? Dank u wel, meneer Everin, voor de vraag aan de heer Ballin. Mevrouw Bikker namens de ChristenUnie. Ja, voorzitter, dank u wel. En dank voor de bijdrage, maar ook voor de position papers. Ik was heel even jongeren aan het vertellen over de waarde van de democratie. Maar ik heb de position papers wel kunnen lezen. En mijn vraag is aan de heer Ballin, die heel duidelijk ook zegt, democratie bestaat bij een democratische rechtsstaat, dus is ingebed. En een democraat hoeft niet bang te zijn om zich af en toe wat te laten gezeggen, te laten corrigeren, schrijft hij. Kan hij dat wat nader uitwerken ten aanzien van het opheffen van het toetsingsverbod? Dus eigenlijk de grondwettelijke correctie die er kan komen op het moment dat de rechter wel kan toetsen aan de grondwet. En wat volgens hem daarin stappen zijn die ook snel zouden kunnen in plaats van ellenlange procedures die alleen maar meer onrust geven. Dank u wel, mevrouw Bikker, voor de vraag aan de heer Ballin. En tot slot mevrouw Den Haan. Ja, voorzitter, dank u wel. Mijn vraag lijkt een beetje op die van mevrouw Bromet. Ik ben heel blij dat meneer Cuperus aangaf, het is belangrijk om te praten over de continuïteit van Nederland. Meneer Heijnen geeft ook aan, het ontbreekt vaak aan langetermijnvisie. En die staan inderdaad haaks op het feit dat wij ons hier in dit huis vaak bezighouden met, nou ja, korte termijn zaken, actualiteit en de waan van de dag. En dan ook op een manier waarbij dat dan scoort, zeg maar, bij de parlementaire pers. U doet een aantal interventies om tekort aan organisatie en denkkracht te versterken. Maar dat staat natuurlijk op gespannen voet. Hoe doorbreken we dat? Hoe ziet u dat? En dat was dan, want u aan meneer Heijnen, heel goed. Dank voor uw vraag aan de heer Heijnen. Dan beginnen we nu de andere kant op, vanaf de heer Van der Meer, de vraag op mevrouw, het antwoord op de vraag van mevrouw Marijnissen. Dank. Allereerst, ik ga het beantwoorden vanuit het perspectief van weerbare democratie, want daar zitten we hier voor, want anders wordt het argument te groot. Ik denk niet dat het punt van het partijverbod en het punt van het referendum zich op een relevante manier tot elkaar verhouden. Het zijn twee verschillende oplossingen voor verschillende paden binnen de bredere discussie over weerbare democratie. Zoals ik al zei, een partijverbod is echt een ultimum remedium, helemaal aan het achtereind van een heel lang proces. Hoe zit het dan met het bindend correctief referendum waar we het in Nederland over hebben? Hoe verhoudt dat zich tot weerbare democratie? Er zijn twee aspecten die ik wil benoemen. Allereerst vanuit het vertrouwensonderzoek geredeneerd. Het referenda hebben geen netto effect op het vertrouwen in de politiek. Er zijn in het verleden wel eens stukjes verschenen waarin dat werd beweerd. Netto is er geen effect. Niet positief, niet negatief. Dus zowel voor als tegenstanders kan ik hierbij niet helpen. Maar wat we wel zien is dat degenen die voorstander zijn van referenda, dat zijn vaker mensen met een praktische opleiding. Vaker mensen die zich wat buitengesloten voelen vanuit de politiek. Dus in die zin zie je wel een verschuiving van wie hier meer waardering voor heeft. En dat is een correctie die wel in lijn zit om die diplomademocratie een beetje tegen te werken. Dan, wat doet het met de weerbaarheid van de democratie als institutie zelf? Er is geen bewijs dat referenda op zichzelf een dreiging vormen hiervoor. Voor de stabiliteit van de democratie. Vooral niet in de vorm die in Nederland voor ligt. Dus heel vaak wordt hier de vergelijking gemaakt met Catalaanse, Turkse, Zuid-Amerikaanse referenda of Brexit. Maar de vorm waar in Nederland over wordt gesproken is nou juist een vorm die weerbare democratie eerder zal versterken dan verzwakken. Want het is door burgers geïnitieerd.
was een heel belangrijk kenmerk. Het wordt niet door de politiek opportunistisch gebruikt, wat vaak een manier is waarop zo'n tijdelijke meerderheid die berust op één enkele partij denkt, op die manier kan ik even voor vast de grondwet naar mijn hand zetten. Dat is het niet, want het wordt door burgers geïnitieerd. En ten tweede, het is correctief. Dus er moet eerst een besluit worden genomen door de meerderheid van een parlement, voordat burgers toch gaan reageren van dit was niet de bedoeling. Dus het is juist een manier om ook weer institutioneel gezien, om ervoor te zorgen dat er een extra waarborg is, dat als burgers zeggen van oh, maar dit gaat te ver, dit is niet de bedoeling, om dat tegen te kunnen houden. Dus de vorm waar het in Nederland over gaat, is niet de eentje die haak staat op de weerbare democratie, zoals in sommige debatten soms wel eens beweerd wordt in dit huis. Dank u wel, meneer Van der Meer, op de vraag van mevrouw Marijns. Dan geef ik het woord aan de heer Heijnen voor de vragen van mevrouw Bromet en mevrouw Den Haan. Ja, bedankt voor de vraag, mevrouw Bromet. Ik zal eerst die beantwoorden en daarna ook mevrouw Den Haan. Kijk, in het, hoe Leijpaart die periode, de pacificatie en de verzuiling beschrijft, is dat eentje dat de politiek heel tam en heel saai is. Ik zou niet willen pleiten om daar naar terug te gaan. Hè. Ik vind het heel goed als het op de inhoud een heel stevig debat gevoerd wordt. Ik denk ook dat het een beetje een clichébeeld is hoe de politiek destijds werd beschreven. Want als je gaat kijken hoe de oude sociale kwestie werd opgelost destijds. Het is natuurlijk een heel sterk debat geweest tussen sociaaldemocraten, christendemocraten en liberalen. Wat zich denk ik gevormd heeft in de sociale markteconomie. Die we toch nog wel enigszins kennen en de verzorgingsstaat. Maar we zitten wel weer in een periode waar, werd al in de eerdere sprekers ook gezegd, een transitie, disruptie. Eigenlijk is er een nieuwe sociale kwestie is er. Hoe gaan we om met globalisering? Hoe gaan we om migratie? Hoe gaan we de energietransitie? Gaan we dat organiseren? Hoe verhoudt onze nationale democratie met supranationale instituties? En daar zitten we middenin. En dat, als je daar uit wil komen, is niet alleen maar stevige, sterke stellingnames, maar dus inhoudelijk debat voeren om de problemen die er zijn concreet tastbaar op te lossen. En dat ik daar dus dan eigenlijk heel erg weinig zie, is dat er, en dat denk ik een probleem, ik had er nog een paar punten erbij kunnen voegen, maar dat er weinig initiatiefwetsvoorstellen bijvoorbeeld vanuit de Tweede Kamer komen, dat er vanuit de denktanks van de politieke partijen weinig uitgewerkte voorstellen komen om bijvoorbeeld een ander migratiebeleid te organiseren. Of je nou voor of tegen het huidige beleid bent, het werkt gewoon op dit moment niet. Ook als je ruimhartig beleid wilt, kun je de mensen niet eens fatsoenlijk opvangen. Dus ik mis daar gewoon in de breedte een publiek debat, ook met concrete voorstellen van hoe we dingen gaan oplossen en hoe we die grotere transitie, die lange termijn visie gaan organiseren. En ik ben een bestuurskundige en ik leid in Leeuwarden bij de Thorbecke Academie toekomstige ambtenaren op. En wat me daar dan opvalt, ook in gesprekken met mensen uit het werkveld, zoals we dat bestuurskundigen noemen, is dat er weinig kennis en kunde nog echt vaak in die organisatie zitten. Ze zitten vaak bij consultants. Mensen worden getraind op managementvaardigheden. En die hebben helemaal geen kennis en kunde van bijvoorbeeld een beleidsveld als jeugdzorg. Terwijl er heel veel misgaat. En als je daar heel veel misgaat, leidt dat tot onvrede bij heel veel mensen. En zorgen en wantrouwen en afhaken. En het gevoel dat de overheid, dat de politiek niet meer voor hen is. En dat is denk ik de voedingsbodem die we moeten proberen weg te nemen. En dat is inderdaad het doorbreken van het vluchtige debat waar mevrouw De Haan het over had. Dit is wat ik voorstel, is de denk- en organisatiekracht van de overheid versterken. En dan heb je ook een wat positiever verhaal. Dan ga je ook daadwerkelijk resultaten boeken, is mijn verwachting. En dan is het ook de neiging bij hele grote middengroepen om uiteindelijk ook de lokroep van radicalisme, extremisme, om daar vatbaar voor te zijn, wordt dan ook minder. Dank u wel, meneer Heijnen, voor de antwoorden op de vragen van mevrouw Bromet en mevrouw Den Haan. Dan tot slot het woord aan de heer Heersbalien op de vragen van de heer Efraim en mevrouw Bikker. Dank u wel voor beide vragen. Interessant is misschien dat de heer Efraim mij een vraag stelt over het wettelijke regeling voor het verbieden van politieke partijen, terwijl ik daar in mijn paper niets over heb geschreven. Ook in mijn boek heb ik daar niets over geschreven. Maar ik wil er graag op ingaan, zoals ik net ook al deed in antwoord op de vraag van mevrouw Kuiken. Kan ik misschien meteen met nog meer perspectief geven aan mijn
antwoord. Ik heb in mijn boek wel geschreven over het risico dat politieke partijen op hun hoede moeten zijn voor ondermijning van hun taak door eigen gedrag, door corruptie, door dienstbaarheid aan vreemde mogendheden. En ook dat ontregeling van het politieke proces kan intreden dat door lobbying, door giften en dergelijke. Dat betekent niet dat ik vind dat er geen bevoegdheid zou moeten zijn voor een verbod van politieke partijen in situaties die door de commissie Remkes in mijn ogen terecht zijn omschreven als situaties waarin er een daadwerkelijke bedreiging is van de democratische rechtsorde. Dat moet je dan wel goed omschrijven, ook om duidelijk te maken dat het hier echt gaat om de samenhang van democratie en rechtsstaat. En ook ook bij dit onderwerp om een verbinding van de taak van een rechter die concrete toepassing geeft aan de democratisch aanvaarde normen. Daar worden de constitutionele normen bij uiteraard. En het democratisch proces zelf. Dus hou dat in het oog. Ik heb wel eens gezegd dat democratie en rechtsstaat niet los verkrijgbaar zijn. En ik denk dat het erg belangrijk is om dat in het oog te houden. Misschien dat als je zomaar de straat op zou gaan en iemand zou vragen wat betekent democratie eigenlijk, dat je dan als antwoord krijgt, betekent dat de meerderheid beslist. Ja, dat hoort bij een democratisch staatsbestel, meerderheidsbesluitvorming. Maar als dat het hele antwoord is, dan zeg je te weinig. Want een meerderheid moet niet het recht hebben, niet in staat worden gesteld om de rechten van een minderheid af te schaffen. Om te negeren wat toekomstige generaties te doen hebben. Moet niet de bevoegdheid hebben om te negeren wat uit eerder aangaande wettelijke verplichtingen, verdragsverplichtingen, ook denk bijvoorbeeld aan het klimaat, voortvloeit. Als we dat in het oog houden, dat gaat om die verbinding van democratie en rechtsstaat bij het beschermen en in stand houden van de democratische rechtsorde, dan is er in mijn ogen een scherpere formulering nodig dan nu in het conceptwetsvoorstel staat. De commissie Remkes heeft daarvoor wat aanknopingspunten gegeven in de verwijzing ook naar het werk van de Venetië-commissie, die zich internationaal zich daarmee heeft bezig gehouden. Geeft ook aan dat het moet gaan om een daadwerkelijk risico en niet over een verplaatsen van het politieke debat naar de rechtszaal waarin zo'n verbod aan de orde is. En daarom zou ik aanraden om niet zoals nu in het wetsvoorstel staat dat rechtstreeks te relateren aan grondbeginselen, 5 grondbeginselen die in gevaar zijn, maar om het te betrekken op een gevaar voor de democratische rechtsorde als geheel. En dan is het wel helder om daarbij te verwijzen naar die grondbeginselen, omdat die aangeven wat we daarmee bedoelen. Dus dat zou mijn antwoord zijn op deze vraag, waarvan ik de relevantie heel goed zie. Maar ik onderstreep nogmaals, het allerbelangrijkste is dat de democratische rechtsstaat zichzelf versterkt door een ethos, door houdingen, door praktijken die daarmee in overeenstemming zijn. En ik vond het dan ook heel terecht, als ik dat zeggen mag, de Tweede Kamer, dat was in april 2021, een motie voorgesteld door mevrouw Anne Kuik, maar met een heel brede ondertekening, heeft aanvaard waarin wordt gevraagd om artikel 120 van de grondwet uit de grondwet te halen. Nu zie ik, er is gevraagd om het binnen een jaar te doen, nu zie ik dat intussen alweer een heleboel tijd verstreken is. En dat er lange discussies worden gevoerd over aan wie dan toetsing moet worden opgedragen en of dat moet gelden over de hele grondwet of alleen over een deel daarvan. Ik zou willen aanraden om het niet zo moeilijk te maken. Een schrappen van artikel 120 van de grondwet is geen revolutie, want we hebben ook de grondwetsbepaling op grond waarvan besluiten, ook wetten, kunnen worden getoetst aan het handvest van de grondrechten van de Europese Unie, aan verdragen die erover gaan. En dat is ook de taak van de rechter, om te toetsen aan normen die democratisch zijn aanvaard, zoals hiervoor geldt. En als we weten dat de rechters heel goed in staat zijn om te onderscheiden tussen normen die zich ervoor lenen om eraan te toetsen en normen die zich daar niet toe lenen, dan hoef je daar voor artikel 120 niet iets anders in de plaats te stellen. We hebben een grondwetsbepaling die zegt dat van de grondwet verdragen die van de grondwet worden afwijken alleen mogen worden aangenomen met 2/3 meerderheid. En als je die discussie over het schrappen van artikel 120 belast
met pogingen om een heel nieuwe, uitgedokterde bepaling ervoor in de plaats te stellen, dan duurt dat jaren. Dan duurt het misschien nog 10 jaar in plaats van 1 jaar voordat aan deze motie uitvoering is gegeven. En ik zeg dat allemaal omdat, naar mijn overtuiging, dat een bijdrage kan zijn dat burgers ook weten dat die rechtsstaat, die democratische rechtsstaat, er echt is om hen te beschermen. En niet alleen degenen die er nu zijn, maar ook toekomstige generaties. Dus als responsiviteit en respect de inhoud zijn van in het politieke proces van het ethos van de democratische rechtsstaat, dan kun je dat op die manier handen en voeten geven. Een burger is niet gediend met mooie algemene bepalingen die met applaus worden begroet, maar is ermee gediend dat een democratische rechtsstaat daadwerkelijk functioneert in de bescherming van hun belangen en die van hun kinderen en kleinkinderen. Dank u wel, meneer Heers-Balin. Als antwoord op de vraag van de heer Evriem en mevrouw Bikker. Het is nu 11:55. We hebben een minuut, anderhalf minuut nodig voor de wisseling. Er zouden nog 2 vragen gesteld kunnen worden. Maar dat moet dan inderdaad heel kort zijn. En het enige wat ik dan kan doen is vraag stellen, dat ze in het volgende blok, want dan hebben we maar 3 sprekers, dus iets meer tijd voor vragen en antwoorden, dat die dan niet een tweede vraag stellen. Ik kijk even naar de leden. Wie wil allemaal heel graag nu nog een prangende, korte tweede vraag stellen? Of zeggen we in meerderheid van we willen nu al de wisseling voor het derde blok, zodat we daar ook op tijd mee kunnen beginnen? Ja? Dan hebben we daar consensus over. Ik dank u allen. De heer Heers-Balin, emeritus hoogleraar constitutioneel recht aan Tilburg University en emeritus hoogleraar rechten van de mens aan de Universiteit van Amsterdam. De heer Heijnen, onderzoeker bestuurskunde Torbeck Academie. De heer Van der Meer, hoogleraar politicologie Universiteit van Amsterdam. En de heer Cliteur, emeritus hoogleraar encyclopedie van de rechtswetenschap. We schorsen tot 12:00 en dan beginnen we met het derde blok.
Dit was de laatste schorsing van het rondetafelgesprek van de vaste Kamercommissie voor Binnenlandse Zaken. Het is het rondetafelgesprek over de versterking weerbaarheid democratie. We zijn aanbeland bij blok 3, wat tot 1 uur zal duren. Aanwezig zijn de volgende sprekers. De heer Akerboom, de directeur-generaal van de AIVD. Mevrouw Ivkovic, politiek filosoof. En de heer Tilly, hoogleraar politicologie van de Universiteit van Amsterdam. Het concept is hetzelfde als bij de vorige twee blokken. De sprekers hebben alle drie 5 minuten per persoon tijd om uw boodschap naar voren te brengen. Ik zal dat aangeven als dat uitloopt. Korter mag altijd. En vervolgens gaan de Kamerleden in blokken gaan ze vragen stellen en zullen ze kort en bondig aangeven per fractie aan wie ze concreet de vraag stellen. Het woord is aan de heer Akerboom, de directeur-generaal van de AIVD. Dank u wel. En dank voor de gelegenheid om met uw commissie te kunnen spreken over het onderwerp van de weerbare democratie. Want juist het gesprek en het open debat en de open samenleving zijn het fundament van onze democratie. Kritiek, protest en demonstraties tegen instituties die horen bij een goed functionerende democratische rechtsstaat. En zelfs ook als mensen daarbij de grenzen van de wet opzoeken. Tegelijkertijd is onze democratie ook kwetsbaar. En aan ons allen is de taak om in open gesprek te blijven voeren en daarmee onze democratische rechtsorde ook te beschermen. In onze democratie is het de verantwoordelijkheid van ons als dienst, als AIVD, om die gekende, maar vooral ook de ongekende dreigingen voor de democratische rechtsorde en nationale veiligheid die te signaleren. En ook inzicht te bieden waar dat nodig is en ook zo nu en dan te agenderen. De AIVD heeft daarin een eigenstandige rol en doet onderzoek naar de activiteiten, naar de capaciteiten en ook intenties van personen en organisaties die deze belangen bedreigen. De open publicatie die u heeft ontvangen over anti-institutioneel extremisme is een voorbeeld van dat agenderen. Om zo overheidspartners, instituties te helpen dit fenomeen goed te begrijpen en om de bredere samenleving ook in staat te stellen de dreiging van anti-institutioneel extremisme te herkennen en ook tegen te gaan. De AIVD agendeert hiermee ook een ontwikkeling die misschien niet altijd als een welkome boodschap wordt gezien. De manier waarop overheidsinstanties presteren en communiceren, het is net al aan de orde geweest, heeft invloed op de dreiging van het anti-institutioneel extremisme. En ook overigens op de weerbaarheid daartegen. In onze nota wordt ook de overheid zelf een spiegel voorgehouden. Het anti-institutioneel extremistisch gedachtegoed is mede gegroeid als een onbedoeld gevolg van het handelen van instituties. Als je niet in een pandemie gelooft en er worden zeer ingrijpende maatregelen in de persoonlijke levenssfeer getroffen, dan kan dit de ontvankelijkheid voor het narratief van de kwaadaardige elite waarschijnlijk vergroten. En ook de afhandeling van stikstofproblematiek en gaswinning hebben geleid tot meer twijfel over de oprechtheid van het overheidshandelen. Aanjagers maken misbruik van die twijfel. Anti-institutioneel extremisme gaat specifiek over een beweging die gelooft dat er internationaal, maar ook in Nederland, een kwaadaardige elite aan de macht is die de bevolking zou willen onderdrukken, die bevolking tot slaaf zou willen maken en deels ook zou willen vermoorden. Om de bevolking angst aan te jagen, met als doel die tot gehoorzaamheid te dwingen en haar eigen geheime agenda uit te rollen, zou deze kwaadaardige elite allerlei zaken verzinnen en orchestreren. Zoals die coronapandemie, de stikstofcrisis, de oorlog in Oekraïne, de aardbevingen in Turkije en overigens zelfs de treinontsporing in Voorschoten. Aanvankelijk richtten de aanhangers zich vooral tegen de overheid. Maar inmiddels gaat het om veel meer instituties. De media, wetenschap, politiek, rechtspraak, politie. Ook zij moeten het ontgelden. Het narratief dat er een kwaadaardige elite aan de macht is, heeft 2 typen gevolgen. Ten eerste groeit het wantrouwen tegen instituties door systematisch voeden van het narratief dat onze instituties zouden werken voor die kwaadaardige elite, die in oorlog is met het volk. De AIVD acht dit een ernstige dreiging voor de democratische rechtsorde op de langere termijn. Als het vertrouwen in instituties steeds verder afkalft,
kan de samenleving de macht niet langer delegeren aan de machthebbers en erodeert de democratische rechtsorde. Ten tweede, op de korte termijn biedt het narratief ook een mogelijke rechtvaardiging voor het gebruik van geweld tegen deze kwaadaardige elite. Dit in de context van de steeds verder groeiende meldingen over bedreigingen en intimidaties. Voorbeeld van gewelddadige dreigingen die uitgaan van het narratief zijn de aanhouding van de man die een moordaanslag op de premier beraamde, of de arrestatie van de andere man die met een brandende fakkel de minister van Financiën op haar thuisadres bezocht. De weerbaarheid tegen dreiging hangt mede af van het publieke vertrouwen in instituties en in de personen die voor deze instituties overigens ook verantwoordelijkheid dragen. En daarom ben ik blij dat ik namens de AIVD vandaag met u een gesprek mag over de versterking van de weerbaarheid en de democratie. De AIVD duidt immers de manieren waarop de weerbaarheid van onze samenleving kan worden aangetast. En ik benadruk nog maar eens dat de AIVD als uitgangspunt heeft dat kritiek, protest en demonstraties tegen instituties, inclusief acties waar de grenzen van de wet worden opgezocht, dat die essentieel zijn voor het functioneren van de democratische rechtsorde. Daarbij is het cruciaal dat onderscheid gemaakt kan worden tussen de vijandigheid gebaseerd op een extremistische ideologie, zoals het narratief over de kwaadaardige elite, en reguliere vormen van kritiek en grieven ten aanzien van instituties. Terrorisme en geweld zijn heel zichtbaar en staan ook onmiddellijk in de belangstelling. Maar ook zonder geweld is er impact. Denk aan een journalist die niet publiceert, aan een rechter die stopt met rechtspreken, een wethouder die niet besluit, een wetenschapper die zich niet uitspreekt omdat zij bedreigd worden. Het ondermijnende narratief schetst hen als vijanden van het volk die zouden moeten worden bestreden. We zijn bijna klaar. Tot de afronding. De democratische rechtsorde is geen rustig bezit en valt ook niet zomaar om, maar verdient wel bescherming tegen alle vormen van extremisme. En daarom vind ik het zo belangrijk dat die weerbaarheid van de samenleving tegen alle vormen van extremisme ook wordt vergroot. De AIVD gaat over de dreiging en ons werk houdt hiermee in zekere zin op. Maar er blijven moeilijke vragen en dilemma's waar een breder antwoord van de samenleving nodig is. En toch dan een afsluiting op dit punt. Het belangrijkste is dat de overheid en politiek kunnen doen is het verloren vertrouwen herwinnen. Door zich betrouwbaar te tonen en door betrouwbaar te communiceren en tegengeluiden serieus te nemen. Dat versterkt de weerbaarheid van de democratie en dat geldt overigens ook voor de AIVD zelf. Ik hoop vandaag daar met u een goed gesprek over te hebben. Dank u wel, meneer Akerboom. Het woord is aan mevrouw Ivković, politiek filosoof. Dank, voorzitter. En dank voor deze gelegenheid om een bijdrage te leveren aan dit gesprek over weerbare democratie. Ik grijp die gelegenheid aan om een pleidooi te houden. Een pleidooi om het gesprek over weerbare democratie niet te voeren binnen smalle kaders. Wat bedoel ik met smalle kaders is ten eerste, het draait in mijn optiek niet alleen maar om het identificeren van groeperingen of gedachtegoed die een directe ondermijning of bedreiging vormen voor de democratische bestel. Ten tweede gaat het niet uitsluitend om de bescherming van het systeem als zodanig, maar ook om de openheid van het systeem en de mogelijkheid om zich te vernieuwen. Het pleidooi gaat terug naar een opvatting van democratie die, zou ik willen zeggen, radicaal is. Ik ga terug op het eerder gemaakte onderscheid tussen het radicale en het extreme. En nee, het is niet extremistisch, wel radicaal. In zoverre dat deze opvatting van democratie erkent dat het feit dat wij met velen zijn en vele opvattingen hebben, vele ideeën, de openheid tot conflicten, botsingen die niet rationeel opgelost kunnen worden, niet altijd althans, erkent en openhoudt. En in de discussie is al eerder genoemd dat wij allemaal erkennen dat er een zekere mate van tegenstellingen wel bij de democratie horen. Maar dit gaat denk ik nog wel een stap verder dan dat. De vraag is ook hoe wij ons een politiek proces, een democratisch politiek proces, voorstellen. Zien we graag voor ons dat wij van oneenigheid uiteindelijk tot overeenstemming komen? Dat begrijp ik. Maar de vraag is het altijd mogelijk? En zouden we aan democratische verbeelding ook nog een ander idee kunnen toevoegen, namelijk dat de democratie begint bij conflict en dat het vormgeving van het politiek proces ook kan uitmonden in een goede vormgeving van conflict. Niets minder, niets meer dan dat.
één voorbeeld. Ik wil drie voorbeelden uitlichten die hieraan gerelateerd zijn. Eén voorbeeld draait om een term polarisatie die nu heel aanwezig is in het debat en die we gebruiken om verschillende oplopende tegenstellingen en een maatschappelijke tweedeling en oneenigheid en ook politiek extremisme en verharding van het publieke debat allemaal onder één paraplu-term te scharen. Wie polarisatie zegt, heeft onmiddellijk reden tot zorg en roept bijna al om een oplossing, roept bijna al om een middel om de polarisatie tegen te gaan. Ik vraag me af of het denkbaar is dat er niet zozeer debat wordt gevoerd vanuit polarisatie en zorgen om polarisatie. Maar dat we eigenlijk het focus zouden kunnen verleggen naar hoe zien wij, gezien al die veranderingen in het medialandschap, politiek landschap, maatschappelijk landschap, een goed politiek debat van de toekomst voor ons. Is het denkbaar, en ik begrijp die zorgen, dat wij in plaats van alleen maar proberen polarisatie tegen te gaan, juist proberen andere randvoorwaarden in te richten waar we tot een goede vorm van polarisatie kunnen komen. Hè? Waar we tot een goede vorm van botsing kunnen komen. Daarmee is het op geen enkele manier glorificatie van conflict, maar eerder een erkenning dat de mensen nu eenmaal met elkaar oneens zijn. En dat de weerbaarheid van de democratie juist bestaat in de mogelijkheid om de conflicten uit te houden en ze ja, op een bepaalde manier een goede banen te leiden. Ik vraag me wel eens af, is het denkbaar dat er bij volgende crisis, zoals de coronacrisis, wij bijvoorbeeld denken aan mogelijkheden om een bepaalde burgeradviesraad in het leven te roepen. Wat voor bevoegdheden zo'n adviesraad zou kunnen hebben en wat voor commentaar dat zou kunnen leveren op het beleid. Dus dat is eigenlijk in plaats van een soort terugtrekkende beweging uit de zorgen die er bestaan, en die herken ik, in zekere zin een vlucht naar voren en een poging om spanningen die er bestaan juist een podium te bieden en te institutionaliseren. Een tweede element die ik in het kader van bedreigingen voor democratie zou willen noemen is iets wat een historicus, Timothy Snyder, politiek van onvermijdelijkheid noemt. En politiek van onvermijdelijkheid, kort gezegd, is een politieke cultuur waarbij eigenlijk de beslissingen niet langer als beslissingen worden gezien, maar als een gevolg van bepaalde ontwikkelingen waarop een noodzakelijk dit en dit antwoord zou moeten komen. En er komt in vele gedaantes voor. Ik vraag me eigenlijk in de context van alle disrupties en veranderingen die we nu meemaken, ik zal afronden, of het denkbaar is dat wij, zeker als we het hebben over hoofdbieden aan de klimaatcrisis, en ontwikkelingen van technologie, juist proberen een politieke invulling weg van die politiek van de onvermijdelijkheid open te houden. En als laatste punt, twee zinnen, is dat er ook eigenlijk binnen deze opvatting past dat de wantrouwen ook een mogelijk constitutioneel deel is van een democratie en niet per se antidemocratisch is. En dat ik denk dat het ook interessant zou zijn in de voetsporen van weer een andere filosoof, Pierre Rossemelon, om na te denken wat voor organen in het leven geroepen zouden worden die dat wantrouwen vormgeven, een stem geven, zodat we naast een electorale democratie ook een soort controle, toezicht, een oordeelfunctie binnen een democratisch bestel zouden kunnen institutionaliseren. Historische voorbeelden te over. Dank u wel, mevrouw Ivkovic. Tot slot het woord aan de heer Tilly, hoogleraar politicologie, Universiteit van Amsterdam. Aan u het woord. Ja, dank u wel. Mooi dat ik hier mag zijn. Ik wou, denk ik, toch een iets ander perspectief kiezen. Want ik vind het toch wel grappig eigenlijk dat wij over de weerbare democratie aan het praten zijn, terwijl die democratie volop leeft. De democratie, we gaan het hebben over weerbare democratie. Blijkbaar naar aanleiding van mensen die zich zorgen maken over coronabeleid, over asielbeleid,
over klimaatbeleid enzovoorts. De vorige spreker had het ook nadrukkelijk over rechts. Terwijl in mijn visie al die uitingen juist de leefbare, een werkende democratie zijn. Een democratie die werkt. Ik vind het meeste symbool is, we hadden de omgekeerde Nederlandse vlaggen langs de... Ik ging altijd tellen. En die verdwenen na de verkiezingen. Omdat er een partij in de Provinciale Staten kwam, de BBB, die dat blijkbaar vertegenwoordigde en absorbeerde. Dus dat symbool, dat die omgekeerde vlaggen verdwenen, is voor mij een teken van een democratie die werkt. Dus dat wou ik even als perspectief bieden. En soms niet, maar daar kom ik zo op terug. Het is al een aantal keren gezegd, en de heer Baudet die zei dat in het begin ook. Maar waar het mij om gaat is het verschil tussen radicalisme en extremisme, als we het hierover hebben. Waarbij alle radicalen eigenlijk op elkaar lijken. Dus niet zozeer in wat ze zeggen, maar in de manier waarop... Dus er zit altijd wantrouwen in ten opzichte van de politieke elite. Er zit altijd wij-zij-denken in enzovoort. En dat is of dat nou links of rechts of midden of weet ik wat is. Iedereen lijkt op elkaar. Dus men zit allemaal in hetzelfde bootje. En de extremisten, en daar is het cruciale onderscheid geweld. Het cruciale onderscheid is geweld. En je kunt nooit een partij verbieden op basis van meningen. Nooit. Dat is wat mij betreft buiten de orde. Je kunt wel mensen bestrijden als er geweld bij komt kijken. Of als er een link is met geweld. Dus dat is het cruciale onderscheid. Radicalisme kan dus in een democratie. Dat kan. Dat is een teken van een levende democratie. Daar kunnen radicalen in functioneren. Extremisten niet. Want extremisten of gebruiken geweld of verdedigen geweld. En dat kan niet. Dus voor mij is de hele ideologische duiding van... Ja, een collega zei, ja, er is radicalisering op rechts, dus we hebben een probleem. Dat vind ik, met alle respect, ik weet niet, ik moet hier beleefd blijven, maar dat vind ik allemaal onzin. Ik bedoel, het gaat over de radicaal versus de extremist. En dat onderscheid is voor mij cruciaal. Dus ik zeg dan ook in mijn position paper... Ik weet nooit waarom dat in het Engels moet, position paper. Maar goed, in mijn positiegeschrift. Ik zeg dan ook, omarmend radicalisme. En daar hebben we ook een voorbeeld van. De heer Cluteur zei, ja, de communistische partijen... dat zijn de extremistische partijen, die moet je verbieden. Daar ben ik tegen. We hebben namelijk een communistische partij in Nederland gehad. En die wilde iedereen communistisch maken... Die gingen overal naar binnen en infiltreren en weet ik wel allemaal. Maar het resultaat is dat de Communistische Partij Nederland werd opgeheven en opging in GroenLinks. Dus die omarming van de CPN heeft geleid tot GroenLinks. dan, als je zegt, als je zegt omarm met het radicalisme, dan moet je wel iets zeggen over hoe praten we dan met elkaar. Dus wat is dan het democratisch debat? En daar zijn er drie grondregels die cruciaal zijn. 1. Je moet de ander als mens blijven zien in dat debat. Dus er was een imam die zei, homo's zijn erger dan varkens. Dat mag niet, want dan zie je de ander niet als mens. Dus je moet de ander als mens blijven zien. 2. Je kunt nooit iemand uitsluiten op basis van een mening. Nooit. Dus als iemand zegt, de coronamaatregelen... daar was ik het niet mee eens. Of als iemand zegt, ik vind het eigenlijk heel jammer dat het coronadebat wordt uitgesteld. Dan kun je nooit op basis van een mening iemand uitsluiten. En de derde grondregel is, je mag niet oproepen tot geweld. Dat zijn drie grondregels waar je een democratisch debat op voert. Als burger van dit land zou ik daarom willen toevoegen, luister ook eens naar elkaar. Hè? Dus, en ga eens in op wat iemand zegt. Maar goed, dat zeg ik niet als... hoogleraar Politicologie Universiteit van Amsterdam... en decaan aan de Hogeschool van Amsterdam. Maar dat zeg ik gewoon als burger van dit land. Dus, kort door de bocht. Ik denk dat de democratie heel goed werkt. 2, het verschil tussen radicalisme en extremisme is van belang. En 3, respecteer de grondregels van het democratisch debat. En dat zijn er 3 en die heb ik net genoemd. Dank u wel. Dank u wel, meneer Tilly.
Let op dat we nu 3 sprekers hebben. We hebben dus meer tijd voor de vragen. Het is, blijft hetzelfde recept met het enige verschil dat we stoppen naar mevrouw Hermans. En de heer Bussoff, die nu namens de PvdA-fractie aanwezig is, zal beginnen met het tweede blok. Het begint weer met de heer Dassen. En weer duidelijk aangeven aan wie u de vraag stelt, uiteraard. Ja, dank voorzitter en dank aan de sprekers. Ik heb een vraag aan mevrouw Ivković. En dat is... U spreekt over de politiek van onvermijdelijkheid. En ik was benieuwd van of u dat nog iets kunt uitdiepen. Hè? Van de doel-middelrationaliteit, verlies van waarde. Hoe kun je zorgen dat als je voor hele grote uitdagingen staat, transitie staat, waarop ingegrepen moet worden, hoe voorkom je die onvermijdelijkheid? Dank voor uw vraag aan mevrouw Ivković. De heer Heerma namens de CDA-fractie. Ja, dank u voorzitter. Ik heb een vraag aan de heer Akerboom. In de eerste ronde van deze ronde tafel haalde de heer Couperus het rapport van de AIVD aan over anti-institutioneel extremisme in Nederland. Waar hij kritisch over was, omdat hij zei, er wordt niet strak genoeg en duidelijk genoeg het onderscheid gemaakt tussen mensen die kritisch zijn op de overheid, boos, afgehaakt, dat is de term die hij gebruikt, en mensen die daadwerkelijk extremistisch zijn en tot doel hebben om nou, bijvoorbeeld de democratie omver te werpen. Ik zou hier raken om een vraag te reflecteren over deze kritiek die op andere plekken ook komt. En of hij deze terecht vindt en ook als hij deze niet terecht vindt, want dat kan ik me ook goed voorstellen, hoe dat onderscheid toch nog scherper gemaakt kan worden. Dank u wel, meneer Heerma, voor uw vraag aan de heer Akerboom. De heer Paternotte namens D66. Ja, voorzitter, ik zou de vraag aan de heer Akerboom willen stellen. Omdat ik denk dat heel veel politici in Nederland, maar ook wetenschappers, zoals u zelf, mensen die hier hebben gezeten, hebben gemerkt dat die dreiging vanuit anti-institutioneel extremisme iets is wat je ook echt in die privéomgeving kan raken. Voel je ook hier in deze zaal. Wat ik zou willen vragen is in hoeverre Nederland daar nou anders in is dan landen die op ons lijken, waar je natuurlijk wel dezelfde theorieën, anti-institutioneel extremisme ook ziet opkomen. Dank u wel, meneer Paternotte, voor de vraag aan de heer Akerboom. De heer Baudet, of geeft u de heer Van Houweling het woord? Nee. U neemt zelf het woord, de heer Baudet namens Forum voor Democratie. Dank u wel. Ik heb een vraag aan de heer Akerboom. Het AIVD-rapport spreekt over groepen die het hebben over een kwaadaardige elite. En ook u sprak daar zojuist over. Daar zou een extremistisch gevaar in zitten. En in het AIVD-rapport wordt ook gezegd dat dat beeld van een kwaadaardige elite, dat is onjuist. Dat is onjuist. Toch hebben wij in het verleden talloze voorbeelden gezien van kwaadaardige elites. Hè? Slavernij, communistische regimes, kartelafspraken, machtsmisbruiken van grote bedrijven, monopolieposities die werden misbruikt. Dus wanneer is in de ogen van de AIVD nou eigenlijk die elite niet meer kwaadaardig geworden in de wereldgeschiedenis, maar goedaardig? Is daar geschiedkundig onderzoek naar gedaan? Kan de heer Akerboom een jaartal noemen? Vanaf dat jaartal zijn elites goed geworden. Is het gewoon goed? Is het goedaardig? Er is geen kwaad meer te vinden. En we hebben te maken met halve engelen of wat dan ook maar. Maar dat is natuurlijk cruciaal in het hele verhaal van de AIVD, het hele identificatie van dat anti-institutionele extremisme of radicalisme, dat beeld van, wacht eens even, er is iets mis met hoe de macht geregeld is in ons land. Wanneer is volgens de AIVD de elite, de machthebbers, wanneer zijn die goed geworden? Welk jaartal? Dank u wel, meneer Baudet, voor de vraag. Even eens aan de heer Akerboom. En tot slot van deze ronde mevrouw Hermans namens de VVD-fractie. Ja, dank u wel en dank voor uw bijdrage. Ik had eigenlijk dezelfde vraag als de heer Heerma aan de heer Akerboom. Maar in het verlengde daarvan nog de vraag. Deze door de AIVD geschetste, wat ik maar even, nieuwe vormen van extremisme. Ziet u nu ook dat dit zich op andere manieren, andere vormen, misschien andere kanalen uit dan de eerder gesignaleerde vormen van extremisme? Dank u wel, mevrouw Hermans. We beginnen met de beantwoording bij mevrouw Ivković. U heeft de vraag van de heer Dassen. En daarna gaan we naar de heer Akerboom. Mevrouw Ivković. Ja, dank voor uw vraag, heer Dassen. Laten we gewoon als voorbeeld de hele grote klimaatcrisis nemen. Dan kan ik me wel voorstellen dat er juist door de ernst van de crisis een neiging ontstaat
om de maatregelen die genomen moeten worden als een soort onvermijdelijke feit. We moeten nu eenmaal, we moeten nu eenmaal, we moeten nu eenmaal. Waardoor dat een dominant narratief zou kunnen worden binnen de reactie op de klimaatcrisis. Nou, vanuit die analyse van politiek van onvermijdelijkheid zou dat eigenlijk onwenselijk zijn. Wat dus niet verandert, niet verandert aan de taxatie van de crisis, ook niks verandert aan de reacties, maar wel aan het feit dat er politiek nu eenmaal bestaat op basis van mensen die eigenlijk ontstijgen hun noodzaken en datgene wat ze sowieso moeten doen in het leven en hebben het gevoel dat ze bepaalde dingen kunnen vormgeven en kiezen, namelijk ons collectieve leven. Bij gratie van die mogelijkheid bestaat politiek van oudsher. En als we dat serieus nemen, hoe kunnen we dan ons verhouden tot zo'n grote crisis? Dat is eigenlijk de vraag die ons confronteert met hele, hele lastige keuzes. Ik denk dat dat wel mogelijk is. Ik denk dat dat wel mogelijk is. Dus het is denkbaar dat er eigenlijk de narratief van de crisis ook. Er zijn ook bijdragers van verschillende klimaatactivisten die zeggen van ja, het gaat eigenlijk ook om hoe wij handelen en welke keuzes wij maken daarin. En dat is niet alleen maar een defensieve strategie, maar ook het nemen van een verantwoordelijkheid en opnieuw nadenken over verantwoordelijkheid. En dat heeft een absoluut andere impact. Maar waar ik me wel enigszins zorgen over maak, is dat er bij de implementatie van maatregelen van overheidswegen een risico ontstaat dat ze wel inderdaad te veel als een noodzaak worden voorgesteld. Waardoor het precies die waardediscussie eigenlijk niet wordt gevoerd. Maar ik denk dat we ook uiteindelijk vertrouwen moeten hebben dat die waardediscussie wel nodig is. En dat er een deel van de redenen waarom sommige mensen met hakken in het zand gaan staan, zit ook in het gebrek aan vertrouwen dat die discussie echt anders kan. Ik heb wel eens gezeten bij gesprekken over groene transitie en van de gas af. En wat je ziet is dat er eigenlijk de acceptatie is, als het meer abstracte discussie is, van een, dat willen we doen, en dan is het eigenlijk 80% mee eens. En als het gaat om een concrete, moet dat gebeuren nu in mijn wijk, dan daalt de acceptatie eigenlijk enorm naar nog maar 20% of zo. Ja. Dat is niet noodzakelijk. We kunnen het debat anders voeren als we vertrouwen dat mensen ook gewoon juiste keuzes kunnen maken. Dank u wel, mevrouw Ivkovic. Dan is het woord aan de heer Akerboom voor de vragen van de heer Heerma, de heer Paternotte, de heer Baudet en mevrouw Hermans. De heer Akerboom, aan u het woord. Ja, in het rapport, en ik heb dat ook vandaag gedaan, heb ik nog eens heel nadrukkelijk onderscheid gemaakt tussen kritiek, grieven die bij een democratische rechtsstaat horen en ook de actie die daarbij hoort, de demonstraties, zelfs als ook de grenzen van de wet worden opgezocht, en een extremistische ideologie. Maar om eens een andere benadering nog te geven. In het rapport hebben we gewezen op een aantal factoren die dan van invloed zijn. Het is een beetje in de formule weegegeven, maar dat is natuurlijk geen exacte wetenschap. Maar dat zijn factoren die dan een rol spelen. Maar om het op een andere manier nog toe te lichten. Het is heel logisch dat er grieven zijn. Want er is veel aan de hand. En ook de overheid moet een spiegel voorgehouden worden. En ook dat de overheid en de instituties die schuld krijgen, is normaal en hoort erbij. Maar op het moment dat je spreekt over evil, en over kwaad, het kwaad, de instituties zijn het kwaad, dan ben je wel in een fase gekomen dat je mogelijk ook dat kan gaan vertalen naar actie. En dan zit je wel in de escalatieladder. En dan is het niet alleen van belang om te kijken naar geweld is onze stelling, maar ook zonder geweld kan dat op de lange termijn het vertrouwen in instituties uithollen zonder dat daar een grond voor is. En dat onderscheid vinden wij belangrijk om te maken. De tweede vraag ging over de heer Paternotte.
was het, dacht ik. Is correct. Dus ja. In ieder geval de tweede vraag stellen. U bent vrij om te beantwoorden, okay. Maar volgens mij heeft u net de vraag van de heer Heerma gehad en nu de heer Paternot. Nou, de vraag was ook even, is dit geïnspireerd of is dit daadwerkelijk anders dan in andere landen? We zien dat het gedachtegoed waar wij op wijzen wel sterk is geïnspireerd op ontwikkelingen in de Verenigde Staten. Maar we zien dat het zich het meest manifesteert overigens in Noord-Europa, Duitsland, maar ook in Scandinavische landen en wat minder in Zuid-Europa. Het laat zich raden overigens wat daar precies de oorzaak van is. Maar zeker het gedachtegoed van QAnon is het gedachtegoed dat ook soms resoneert met het gedachtegoed waar wij op wijzen. Overigens zijn dat klassieke landen, zeker de Scandinavische landen, waar het vertrouwen in de instituties klassiek hoog is. Dus dat is wel opmerkelijk. Dan de vraag van de heer Baudet over het jaartal waarop elites goed zijn geworden. Die vraag laat ik graag aan de historici over. Want ik doe geen onderzoek, wij doen geen onderzoek naar het verleden wanneer dat moment heeft plaatsgevonden. Wij hebben geconstateerd dat er op dit moment een narratief aan het ontstaan is. En ik wil het nog wel eens aangeven hoe wij dat narratief dan kwalificeren. Het gaat om een kwaadaardige elite, nationaal en internationaal, die aan de macht is, bestaande uit onder andere overheid, media, wetenschap, die de gewone mens wil onderdrukken, tot slaaf wil maken en deels ook wil vermoorden. Deze elite zouden met een geheime agenda streven naar wereldcontrole en aanhangers van dit gedachtegoed stellen daarmee dat de staat van oorlog, dat sprake is van de staat van oorlog, met deze vermeende kwaadaardige elite. Dat is het beeld van het hier en nu dat wij schetsen. En ik laat graag die beoordeling van wanneer we over sprake is van een goede elite. Wij hebben ook aangegeven dat de overheid, als u al over elite spreekt, dat het heel goed is dat die in de spiegel kijkt. Dat wij daar overigens allemaal dat doen, ook als onderdelen van die overheid, omdat er veel kritiek terecht is en ook dat er ook over de dialoog moet worden gevoerd. Maar ik kan niet de vraag beantwoorden wanneer de elites zijn geworden, zoals de heer Baudet dat vroeg. Tot slot was de vraag ook van mevrouw Hermans. Zijn er andere vormen waarin deze geschetste ontwikkeling zich kan uiten in vergelijking met het verleden? Zo begreep ik hem althans. We hebben natuurlijk verschillende vormen van geweldloos extremisme. Dat zien we zowel in links als rechts. En ook bij het islamitisch extremisme zie je dat. En dat is lang niet altijd sprake van concreet geweld. En als je bedenkt aan uitingsvormen of activiteiten, kun je aan haatzaaien denken, aan angst verspreiden, desinformatie verspreiden, demoniseren, intimideren. Ja, het verwerpen van wetgeving, het opzetten van een parallele samenleving, dat zijn allemaal activiteiten of verschijningsvormen die je een soort in combinaties nu ziet. Dus anders dan de heer Tilly, of misschien wel met iets anders geformuleerd dan hij. Dit is geen geweld, concreet geweld, maar het heeft wel een dreigende werking. Dank u wel voor uw beantwoording. Dan zijn we aanbeland bij de heer Bussel namens de PvdA-fractie. Ja, dank u wel en ook dank aan u alle inbreng. Ik heb een vraag aan de heer Tilly. U omschrijft eigenlijk, of u bepleit, dat radicalisme, dat we dat eigenlijk zouden moeten omarmen. En dat radicale ideeën in het politieke debat zouden moeten kunnen, zolang ze aan drie basisregels voldoen. En mijn vraag is dan, zou het ook kunnen dat politieke ideeën die hier geuit worden in het politieke debat misschien net niet of net wel aan die drie basisprincipes volgens u voldoen, maar in de samenleving een uitwerking hebben die leiden tot uitingen en acties die niet meer voldoen aan die drie basisprincipes die u schetste. Zou dat kunnen en ziet u daar een risico in? Dank u wel, meneer Bussel, voor uw vraag aan de heer Tilly. Mevrouw Bromet namens GroenLinks. Ja, voorzitter, ik heb ook een vraag aan de heer Tilly over die drie principes. Want het oogt heel overzichtelijk en misschien ook wel als een handleiding voor ons als politici om mee te opereren. Maar ik zou graag iets meer reflectie zien over die twee eerste punten. Namelijk dat je de ander als mens moet blijven zien, wat mij heel logisch lijkt.
En dat je nooit iemand mag uitsluiten op basis van een mening. Maar als die mening dan is, dat niet als een mens zien. Kijk, als je iemand een varken noemt, dan snap ik dat. Maar er zijn natuurlijk ook, er wordt gesproken door de heer Akerboom over kwaadaardige elites. Zijn dat nog mensen? Of ik vind het een moeilijke scheidslijn. Dank u wel voor uw vraag, meneer Tilly. De heer Evering namens Groep Van Haga. Ja, dank u voorzitter en de aanwezigen wederom bedankt voor hun uiteenzettingen. De heer Tilly moet even aan de bak, want ook ik heb een vraag voor de heer Tilly. Hij heeft kennelijk wat getriggerd met zijn drie factoren. En ik zou eigenlijk willen zeggen, op de tempel van Delphi stond ken u zelf. Ik notice jou, Ton. Wat moet de politiek zelf, en dan denk ik zowel aan VK als aan de oppositie en de Kamer en alles tezamen, doen om het democratische debat te verbeteren? Want we kunnen elkaar niet zomaar uitschelden voor onwelriekende reuzel of zo. Dat is totaal niet aan de orde, dacht ik. Dank u wel, meneer Evering, voor uw vraag aan de heer Tilly. Mevrouw Bikker namens de ChristenUnie. Ja, voorzitter, dank u wel en dank aan alle drie de sprekers. Mijn vraag gaat naar de heer Akerboom. Hij heeft geschetst eigenlijk hoe, welke narratieven er zijn. Een narratief wat zich heel veelvuldig voordoet. Ik zou hem willen vragen hoe zich dat verhoudt tot de opkomst van antisemitisme, wat ik eigenlijk in bijna ieder narratief wat meer op een complotwijze is georiënteerd terugziet. En hoe hij daarin, ook welke ontwikkeling hij daarin ziet in Nederland en ook in West-Europa. Dank u wel voor uw vraag aan de heer Akerboom. En tot slot mevrouw Den Haan. Dank u wel, voorzitter. In het verlengde van collega Evering, maar dan aan mevrouw Ivkovic. U geeft aan dat polarisatie niet per definitie een probleem hoeft te zijn, maar dat we het politieke debat op een andere manier, kwalitatiever en toekomstgericht zouden moeten voeren. De heer Evering vroeg aan de heer Tilly, hoe ziet u de rol van politiek daarin? Ik zou ook graag willen weten, hoe ziet u de rol van de pers en de sociale media daarin? Dank u wel voor uw vraag aan mevrouw Ivkovic. We beginnen met de heer Akerboom en gaan dan het rijtje af. De heer Akerboom voor uw vraag van mevrouw Bikker. Ja, dank u wel. Wij zien eigenlijk het fenomeen dat we hebben beschreven, resoneert niet met antisemitisme zozeer. Ook overigens niet met discriminatie. Dat kom je eigenlijk niet zoveel tegen. Dit is veel meer een ontwikkeling die je ziet bij extreem rechts. En dat is een ontwikkeling die je in Europa en overigens ook buiten Europa sterk ziet opkomen. En daar speelt de blanke etnostaat als gewenste staat. En ook antisemitisme speelt daar een veel grotere rol. En daar zie je eigenlijk een vergelijking met het verleden waar je neonazisme had, ook de opkomst van meer intellectuele en studiegroepen, maar daarnaast ook een jongere generatie tussen de 13 en laten we zeggen begin 20, die zeker ook tijdens coronatijd veel achter de computer hebben gezeten en soms in heimelijke settingen de meest vreselijke beelden hebben over niet alleen dit type sentimenten, maar ook dat er actie moet worden ondernomen. Dat wordt gekwalificeerd als de accelerationisten. Het afgelopen jaar heeft ook de politie verschillende momenten ingegrepen in Nederland, maar dat heeft ook internationaal plaatsgevonden. En de wens om chaos te creëren en te versnellen wat anderen al vonden met een rechtsextremistisch gedachtegoed, dat zien wij ook als een zorgelijke ontwikkeling, die overigens de afgelopen jaren wel is gestabiliseerd, maar wat ons betreft op een te hoog niveau. Dank u wel voor het antwoord op de vraag van mevrouw Bickert. Ik geef het woord aan mevrouw Ivkovic op de vraag van mevrouw Den Haan. Ja, dank voor uw vraag. Ik denk dat wij ook oog moeten houden voor het feit dat alles wat er gebeurt nu op sociale media, dat we weer, zeg ik, niet te smalle kaders, niet alleen maar kijken naar problematische berichten, complottheorieën, onwaarheden, disinformatie. Maar naar de brede achtergrond van een medialandschap. En wat we zien is dat er zijn grote media en er zijn eigenlijk geatomiseerde, geprivatiseerde outlets op social media. Maar wat er daarin een grote afwezige is een enorme, stevige, rijke, kleinschalige medialandschap die er eigenlijk ook in Nederland behoorlijk uitgedund is de laatste decennia.
En terwijl daar misschien ook de kansen liggen in het verstevigen. Ten eerste, die kleinschalige media kunnen wel echt pluriform en pluralistisch zijn. Het hoeft niet een eensgezinde berichtgeving te zijn. Hoe meer, des te grotere diversiteit mogelijk. Ten tweede, er is een groot verschil tussen iets opnemen met je telefoon en zetten op TikTok en bij een kleine lokaal blad aan de slag gaan. Omdat het toch wel, mensen doen het samen. Er is een ontwikkeling van een bepaalde cultuur. Kunnen zich engageren met de gemeenschap, et cetera, et cetera. Dus op allerlei fronten denk ik dat er ook daar een absoluut een segment is die een hele grote rol kan spelen in die verrijking en versteviging. Juist uit het democratische oogpunt. Dat we nu, ja, ik heb het eigenlijk weinig in het debat niet eigenlijk voorbij zien komen. Van laten we gewoon heel veel investeren in ontwikkeling van lokale en kleinschalige media. Dank u wel voor het antwoord op de vraag van mevrouw Den Haan. Dan geef ik tot slot in deze ronde het woord aan de heer Tilly voor de vragen van de heer Bussel, mevrouw Bromet en de heer Efraim. De heer Tilly. Ja, dank u wel. Ook dank voor de vragen, want dat geeft mij de gelegenheid om er nog wat dieper op in te gaan. Allereerst of die basisregels, als we dat in de politiek handhaven, of dat dan overdraagbaar is naar de samenleving. Zo interpreteer ik hem even. Ik check even of dat een goede vraag is. Ish. Nou, dan vertaal ik het naar mezelf. Kijk, die regels die gelden voor het parlement, voor Kamer, gelden ook voor de samenleving. Dus het is een maatschappelijk debat wat zich aan de democratische regels moet toetsen, wat zich daar moet houden. Dus wat hier gebeurt, sijpelt ook door in de samenleving. Dus we hebben, ja, ik weet niet of deze metafoor gaat kloppen, maar ik ga hem toch proberen. We hebben de hele discussie rond gele kaart, rode kaart en hoe voetbalspelers zich op het veld gedragen. Dat ook iets doet met bij de amateursport. Wat hier gebeurt, sijpelt natuurlijk ook door in de samenleving. Dus u heeft met z'n allen, en er worden er steeds meer qua politieke partijen, u heeft met z'n allen de verantwoordelijkheid om je aan die regels te houden. Dan ook zal in de samenleving is de kans dat men zich daar ook aan houdt groter. Ik denk dat een heleboel mensen zich daar aan houden. Dus nogmaals, ik begon, er is niet zoveel aan de hand. Maar de manier waarop hier het debat wordt gevoerd heeft invloed op het debat in de samenleving en in de maatschappij. Zo simpel is het. Dan over, als iemand nou zegt van de absolute kwaad. Wat moet ik met die mening? In dat position paper wat ik gepubliceerd is, heb ik drie elementen van extremisme. Waarbij ik het cruciale verschil vind geweld. Dat heb ik net betoogd. En alle extremisten zijn ook radicaal, maar er zijn drie dingen die daarbij komen. En daar, dat is ook wat de heer Akerboom een beetje op toetst. Als mensen gaan praten in het absolute kwaad, dan moet je gaan oppassen. Laat ik het even zo zeggen. Dan moet je gaan oppassen. En je moet ook gaan oppassen als mensen 24 uur per dag daarmee bezig zijn. Dus dan moet je ook gaan oppassen. Dus dat zijn tekenen dat het radicalisme zich misschien vertaalt in extremisme. Maar ik zeg dus niet dat als iemand daar 24 uur mee bezig is, dat je dat dan dat niet mag. Maar je moet wel gaan oppassen. En je moet helemaal gaan oppassen als mensen uit beeld verdwijnen. Dus als ze zich terugtrekken uit die samenleving. En het grote nadeel van corona, want dat is in mijn ogen nog steeds niet uitgewerkt, is dat de samenleving vernietigd is. We hebben bewust beleid gehad, en of je het daar nou mee eens bent of niet mee eens bent, we hebben bewust beleid gehad waarin het sociaal isolement in de samenleving werd vergroot. Want we mochten elkaar niet zien. We mochten elkaar niet aanraken, want een virus. Dat effect is niet te onderschatten. Want het sociale isolement en het isoleren van mensen vergroot de kans op radicalisme. En vergroot de kans op extremisme. Dus we hadden allerlei redenen om dat te doen. Maar corona en isolement, gecombineerd met drie grote crisissen die we in mijn ogen hebben, namelijk
de mens-mens-crisis. We hebben oorlog, we hebben debat over migratie enzovoorts. De mens-natuurcrisis, we hebben klimaatverandering en hoe we daarmee om moeten gaan. We hebben een technologische onzekerheid. Wat doet kunstmatige intelligentie met ons? Dus die onzekerheid, gecombineerd met een samenleving die hoognodig aan wederopbouw toe is. En dat klinkt een beetje zwaar, maar we hebben echt. Het is nog niet zo lang geleden, hè, dat ik hier anders anderhalve meter verder had gezeten. Die combinatie, die moeten we onder ogen zien. En het opbouwen van dat maatschappelijk middenveld, het opbouwen van die samenleving moet echt de hoogste aandacht hebben. En dat is de inclusie van radicalen. Oppassen bij als mensen gaan zeggen van, het absolute kwaad. En het cruciaal onderscheid geweld. Volgens mij heb ik de andere vraag ook beantwoord. Maar dat check ik even. Heb ik die ook beantwoord? Wij zijn als Griffie en hebben we ook meegeschreven. We zijn van mening dat ze wel allemaal beantwoord zijn. Of u heeft het allemaal aangezet of soms iets meer uitgeweid. Verder dan de sorry voor mijn enthousiasme. Maar het is uw antwoord natuurlijk. Dank u wel, meneer Tilly, voor de antwoorden op de vragen van de heer Bussel, van mevrouw Bromet en de heer Evriem. We hebben nog tijd voor één veegronde die we dan ineens. Dus ik ga hem niet meer opknippen. En het verzoek natuurlijk om dat kort en bondig te hebben. We beginnen met de heer Dassen van Volt. Wil mag dat natuurlijk ook, hè? U mag overslaan. Ik sla even over, voorzitter. Dank u wel, meneer Dassen. De heer Heerma namens CDA slaat ook over. De heer Paternotte namens D66 ook. Bedankt ook. De heer Baudet. Dank u wel. Blijf het vragen. Neemt u zelf het woord of geeft u de heer Van Houweling het woord? Hij blijft erbij zitten. Het is voor de heer Baudet. Ik heb een vraag aan de heer Tilly. En ik wil hem vragen om toch eens te reageren op eigenlijk wat de heer Akerboom heeft gezegd. Om helder te krijgen waar nou de overeenkomsten en verschillen zijn tussen u beiden. Waar volgens mij geen meningsverschil over bestaat, dat is het element geweld in de definitie van extremisme. Ik ben daar net zo falikant op tegen als wat ik lees in het AIVD-rapport. En volgens mij is daar eigenlijk helemaal geen verschil van mening over waar het omgaat. En de heer Akerboom en ik hebben ook de degens vorige week een beetje gekruist tijdens een Kamerdebat. Dat is wat ik zie als het oprekken van dat begrip extremisme via de term ondermijning. De term ondermijning is in mijn ogen heel erg vaag en heel erg breed. En wat dan de AIVD doet in het recentelijke rapport, dat is daar allerlei dingen onder scharen, zoals het verspreiden van desinformatie. Hè? Maar wat is desinformatie? Het verwerpen van wetgeving. Maar ja, dat gebeurt in feite elke dag in een democratisch proces. Het streven naar een parallele samenleving. Verzuiling. Het verwerpen van woke en LGBT. Emancipatie wordt dan gezegd. En een hele reeks aan in feite politieke standpunten. En ik denk dat het toch heel belangrijk is, misschien dat u daar het een en ander over kunt willen zeggen, waar nou eigenlijk uw definitie van extremisme overlap heeft met het AIVD en waar daar misschien toch ook verschil in zit. Dank u wel. Dank u wel, meneer Baudet, voor uw vraag aan de heer Tilly. Mevrouw Hermans namens de VVD-fractie maakt geen gebruik. De heer Bussel namens de PvdA-fractie. Ja, voorzitter, dan nog een vraag aan de heer Akerboom. De AIVD doet natuurlijk onderzoek naar bedreigingen voor de democratische rechtsstaat. Die maakt dat inzichtelijk, die heeft een agenderende functie. En vervolgens is het aan de politiek om te kijken of het beleid, wat voor beleid daarvoor nodig is. Dus ik zal u niet vragen naar een beleidsopvatting. Maar ik ben wel benieuwd of u ziet dat het huidige beleid en de huidige instrumenten die wij hebben, volgens u voldoende werken om het dreigingsniveau naar beneden te krijgen. En het aantal dreigingen dat u identificeert naar beneden te krijgen, of dat niet afdoende is volgens u. Dank u wel, meneer Bussel, voor de vraag aan de heer Akerboom. Mevrouw Bromet namens GroenLinks. Nee, voorzitter, mijn naam is Bromet, maar ik heb geen vragen. Ja, het wordt een beetje herhaling van zetten. Bromet. Ja, ik weet hoe u heet, maar soms komt het misschien wat broert uit mijn mond. Maar dank u wel. Maar u heeft geen vraag. We gaan door naar de heer Evriem namens Groep Van Haga. Ook geen vraag. Mevrouw Bikker zie ik ook al nee. En mevrouw Den Haan ook al nee schudden. Dus het is zeer overzichtelijk. De heer Akerboom, graag het antwoord op de vraag van de heer Bussel. Ja, onze taak is inderdaad om te schetsen waar de dreiging ligt. Maar ik heb me ook wel veroorloofd om iets over de weerbare democratie te zeggen. En ik denk dat wat ik in ieder geval over kan zeggen is dat je kunt nog zoveel instrumenten ontwikkelen en beleid. Maar het gaat hier toch om
echte oplossingen die moeten komen uit zaken als dialoog, betrouwbaar communiceren. Heel veel van die dingen die ik heb gezegd, en natuurlijk als het gaat om concreet geweld, hebben we daar ook wetten voor om die te stoppen. Maar het gaat van mij met name om ook die onderwerpen waar het niet concreet geweld in het geding is. En dan helpt strafrecht niet. Dan helpt dialoog veel beter. En die moet niet alleen komen van instituties, maar ook uit de samenleving zelf. En daarvoor zijn geen makkelijke oplossingen te bedenken. En ook niet hele concrete wetten, naar mijn inschatting. Dank u wel, meneer Akerboom. En tot slot de heer Tilly. Tilly. Het is voor het antwoord op de vraag van de heer Baudet. Ik ben heel blij dat mijn naam goed gespeld is, want hij wordt steeds meestal met Y gespeld. Dus ik ben heel tevreden. Waar verschillen wij? Van een heel groot deel verschillen de heer Akerboom en ik eigenlijk niet van mening. Op een aantal punten wel. Dus ik vind geweld nog steeds het cruciale onderscheid. Ik denk dat maar wat ik ook zei in antwoord op de vragen van mevrouw Bromet. Saved by the bell. Als mensen gaan praten in termen van absoluut kwaad, want dan heb je het over de duivel. Dus dan moet je echt serieus gaan opletten. Maar ik houd nu bij serieus opletten. En ik meen, uit de woorden van de heer Akerboom te beluisteren, dat daar al een red flag omhoog gaat. Dus dat is een heel subtiel verschil. Maar ik ben niet voor om in termen van inhoudelijke standpunt daar iets van te vinden. Dus de politieke, wat u de politieke standpunten noemt, dat maakt mij niet uit. Maakt me echt serieus niet uit. Ja, als burger van dit land stem ik op een partij, denk ik. Maar wat de inhoudelijke verwoording is van bepaalde standpunten, dat maakt me niet uit. Wat mij wel uitmaakt is, ik ga opletten als mensen in termen van absoluut kwaad gaan spreken. En, wat belangrijk is, als mensen gaan zeggen, ik word aangevallen. Ik word aangevallen. Dus als, er is een voorbeeld van een linkse terrorist uit de jaren 70, dat vond hij zelf ook. En die zat in de gevangenis en die heeft zijn autobiografie geschreven en die beschrijft daar de overgang naar geweld. En hij zei, ik liep in een studentendemonstratie en dat ging over een aanslag op Rudi Dutschke. Ja, ik weet niet of überhaupt nog iemand weet wie dat is, maar goed. En hij zei, ik liep in die demonstratie en de studenten werden niet aangevallen. Rudi Dutschke werd niet aangevallen. Ik werd aangevallen. Op het moment dat mensen dat gaan zeggen, hebben ze ook een rechtvaardiging voor geweld. Want als ik word aangevallen, mag ik me verdedigen. Dus de rode vlag is in mijn ogen niet wat iemand zegt. De rode vlag is ook niet van... hij wordt wel oranje als iemand gaat zeggen, nou, we hebben hier met de duivel te maken. Maar als iemand daarmee ook nog gaat zeggen, ik als persoon word aangevallen. Breivik, die tientallen mensen heeft vermoord, zei dat hij werd aangevallen. Hij werd aangevallen als persoon. Dat is een cruciaal onderscheid waar ik zenuwachtig van word. En waar we echt op moeten letten als mensen dat vertogen hebben. Dus dat heeft niets met politieke standpunten te maken. Dat kan links gebeuren, dat kan rechts gebeuren. Dat kan bij religieuze gemeenschappen gebeuren. Maar de rode vlag is hier als iemand zegt, ik word aangevallen. Ik weet niet of dit een antwoord is, maar het is wel wat ik vind. Ja, meneer Tilly, u gaat over uw eigen antwoord. Dus dan is wat dat betreft altijd goed. Ik kijk nog even naar links, want we zijn nog niet op 1 uur. Is er nog iemand? Ik zie in ieder geval de heer Baudet. Dus we zijn nog niet aan 1 uur. Dus u mag een vraag stellen, de heer Baudet. Of meneer Van Houwelingen, als u hem het woord geeft. Ik vraag het ook nog een keer, want bij ons, wij zijn een democratische partij. Dus, ja, prima. Goeie woord voor. Dank u wel voor de antwoord, meneer Tilly. Maar volgens mij zitten toch wel 2 punten waar nog even wat op door zou kunnen worden gesproken. Het eerste is dat als ik het AIVD-rapport goed begrijp, maar goed, de heer Akerboom zou het ook kunnen rechtzetten bij deze, maar gaat het de AIVD dus wel om standpunten? Dus het wordt, als je dat rapport leest, en ik heb het goed gelezen om voor de hand liggende redenen, dan zie je dat
er een echt duidelijk een overgang wordt gemaakt van inhoudelijke standpunten via dat concept ondermijning naar het verzwakken van democratische instituties, waarbij dan ook wordt gezegd extremisme kan ook geweld los zijn. Het letterlijke citaat is gewelddadige of niet gewelddadige uitingen. Ik denk dat daar toch wel een heel fundamenteel verschil is. Tweede punt, de duivel, okay, het absolute kwaad. Mij staat bij dat er toch behoorlijke georganiseerde religies zijn op deze planeet die het hebben over de duivel, Satan. Bij de islam speelt dat, bij de katholieke kerk, bij het protestantisme natuurlijk ook. Dus ook daar, ik vind het wat zwak geformuleerd. Dus deze twee punten, volgens mij is er wel degelijk echt een heel fundamenteel onderscheid tussen wat u zegt en wat de AIVD betoogt, namelijk geweld. En de AIVD zegt nadrukkelijk in het rapport, extremisme kan ook zijn niet gewelddadige plannen. Dat is gewoon echt volgens mij een fundamenteel verschil. We moeten dat onderkennen. En daar moeten we ook een keuze in maken. En het tweede is, ja, het absolute kwaad, de duivel. Volgens mij doet u een poging om een zwakke definitie van de AIVD wat te whitewashen. Maar volgens mij moeten we onderkennen dat de AIVD gewoon heel, heel zwak definieert. Kwaadaardige elite, ja, hoezo? Het kwaad zit toch in de mens? Dank u wel, meneer Baudet. Dat is een vraag aan de heer Tilly en aan u het woord. En ik geef ook nog de heer Aakboom de gelegenheid om het allerlaatste woord hier op te geven. Heer Tilly. In mijn opvatting, maar goed, dat is wat ik denk te weten over radicalisme en extremisme. Ik vind de term niet gewelddadig extremisme ongelukkig. En de heer Aakboom kan mezelf toelichten, daar ga ik niet over. Maar ik vind de term niet gewelddadig extremisme lastig, omdat voor mij een cruciaal onderdeel van het extremisme geweld is. Dus dus ik sta daar anders in. En ik vind, net zoals ik de term uiterst rechts, of was dat vanochtend, ook heel ongelukkig vind. Omdat daar wordt alles op één hoop gegooid. Als ik het met alle respect, maar weet je, je wil daar duidelijk onderscheid in hebben. Ik moet wel halen dat ik het dus weer wel eens ben met, als mensen in termen van de duivel gaan praten, dat je moet gaan oppassen. En over die religies, ik schrijf in dat position paper, alle religies hebben een serieuze kans op radicalisme en extremisme. Allemaal. En dat komt omdat alle religies in wij-zij denken. Alle religies denken in wij-zij. Wij, kerk X, zij, niet kerk X. Wij de gelovigen, zij de ongelovigen. En het wij-zij-denken is een cruciaal onderdeel van radicalisme en ook van extremisme. Maar we kunnen hier nog uren over doen. Ja, zo kan het inderdaad. Dank u wel, meneer Tilly. Tot slot het laatste woord aan de heer Aakboom. Wij wijzen de notitie op het risico ook van niet-gewelddadig extremisme, omdat ook het gevolg daarvan kan zijn dat rechters niet meer recht spreken. Dat politici geen besluiten meer nemen. Dat media worden aangevallen of stoppen met uitzenden. En in onze definitie en onze narratief waar wij het over hebben, staan de elementen kwaadaardige elite inderdaad, die de gewone mensen willen onderdrukken, die tot slaaf willen maken. Mensen soms willen vermoorden, een geheime agenda, een oorlog verklaren. Dat zijn geen inhoudelijke politieke opvattingen. Dat zijn verschijningsvormen van dat narratief en daar gaat het ons vooral om. Het gaat ons niet om de inhoudelijke opvatting of iemand tegen of voor vaccinaties is. Daar gaat het niet om. Het gaat erom de manier waarop je dat vormgeeft, dat protest. Dank u wel, meneer Aakboom, voor het laatste woord op dit punt. Dank ook de drie sprekers. De heer Tilly, de hoogleraar Politicologie Universiteit. Mevrouw Ivkovits, politiek filosoof. En de heer Aakboom, directeur-generaal van de AIVD, voor uw bijdrage in dit blok. Ik dank alle Kamerleden voor de vragen. Ik dank het publiek en alle aanwezigen hier om het aan te horen en tot zich te nemen. En uiteraard dank ik ook de ambtenaren voor de voorbereiding, want zonder ambtenaren zijn we niets op dit vlak. En voor mij was dit als gewezen ondervoorzitter van de Commissie Binnenlandse Zaken echt mijn allerlaatste keer. Morgen is er een nieuwe.